Yo kijkers van NL Trucker, van harte welkom bij een nieuwe livestream. Mijn naam is Thomas, oftewel NL Trucker, en wij gaan vandaag Euro Truck Simulator 2 multiplayer spelen. Wij starten vandaag in het mooie Nuremberg EU3. We staan op dit moment bij het hotel opgesteld. Voor de mensen op Twitch, wij zijn op dit moment ook live op YouTube. En voor de mensen op YouTube, wij zijn op dit moment ook live op Twitch. Het is weer een dubbele livestream. Ik heb het vandaag wel anders gedaan. Ik heb vandaag twee chats aanstaan. De chat van Twitch staat groot in beeld bij mij. De chat van YouTube staat klein in beeld. Dat betekent dat ik meer aandacht zal besteden aan de Twitch chat dan aan de YouTube chat. Dus voor de mensen op YouTube, ik negeer jullie niet. Alleen twee chats in de gaten houden, dat is nogal druk. Maar ik ga mijn best in ieder geval doen. Het is niet dat ik de chat van YouTube helemaal niet in de gaten hou. Ik wil de chat van YouTube wel gewoon ook in de gaten houden. Alleen ja, dubbel op, dat gaat lastig. Ik kan geen twee dingen tegelijk. Ik ben nog steeds geen vrouw. Maar we gaan in ieder geval vandaag een mooi stukje rijden. Het is vandaag wat koeler buiten. Het is op mijn kamer ook wat koeler. Dus ik neem aan dat we vandaag de stream iets langer kunnen doorzetten dan gisteren en eergisteren in verband met de warmte. Ik zou zeggen, lekker actief zijn in de chat. Dat gaat helemaal goed komen. Daar blijft Thomas lekker wakker door. Voor de mensen die willen meerijden, EU3 Nuremberg. Ik ga nog eventjes mijn airco wat zachter zetten. Dan ga ik de intermission er even bij pakken, zodat jullie mij ook zien. Welkom, leuk dat jullie allemaal zijn, gezellig. We gaan dus wat moois van maken vandaag. Ik gooi er even mijn headset aan de lader. En dan gaan wij maar snel beginnen met rijden. We hebben de TeamSpeak er vandaag ook bij. Hallo TeamSpeak. Hallo. Headset even aan de lader, anders hoor ik jullie zo meteen niet meer, want die begon net al te piepen en te doen. Zo. Welkom, leuk dat jullie er allemaal zijn. Hallo Milan. Hallo Kim NatuurNL, RGVD, Baban. Dus YouTube, Angelo Games, Mytopia, Jonas, Patrick, Jorrit, Patrick is er weer bij, Arwin, Expert Trucker NL. Nogmaals bedankt voor jou. Yo, alsjeblieft, we konden alleen de stream zelf niet zien, omdat eergisteren volgens mij, was er een fout met Twitch. We konden totaal geen streams laden. Dus ik heb zelf helaas niks van de stream meegekregen. Alsjeblieft. Ik moet nog eventjes, zoals ik kan zien, aanklikken dat wij Euro Truck aan het spelen zijn. Zo. En nou heb ik beeldschermen tekort, zowat. Ben ik net gekikt? Dat meen je niet. Ik zit net weer terug in de game en ik ben gekikt. Net, dat is echt heel erg jammer. Ik heb op mijn linkerbeeldscherm heb ik de stream van Twitch en van YouTube staan. Op mijn rechterbeeldscherm heb ik Tippy stream staan, de chat van YouTube en het klein over OBS en OBS staat er. En mijn chat van Twitch staat er. En op het middelste beeldscherm game ik. Dus het staat allemaal heel erg vol vandaag. Maar we gaan er wat moois van maken in ieder geval. Jammer dat we even gekikt zijn, maar we zijn alweer terug. We zijn alweer terug. Ken je me nog? Uiteraard. Welkom, jongen. Hey Thomas, hey, welkom. Didier, leuk dat je er bent, jongen. Gezellig. Dan gaan we vandaag eens even een mooi stukje rijden. Zoals het lijkt. Even zo'n greenscreen iets dichterbij zetten. Ik hoop niet dat jullie veel last hebben van mijn ventilator. Als dat wel het geval is, geef dat even aan in de chat. Als je hem echt duidelijk hoort, dan moeten we hem wat zachter zetten. Maar anders smelt ik hier gewoon weg. Het is echt heel warm. Nog steeds. Het is niet zo warm als gisteren, maar het is nog steeds warm. Hallo, welkom. Leuk dat je allemaal zijn. Gezellig. Voor de mensen op YouTube, linkje van Twitch staat in de beschrijving. Voor de mensen op Twitch, er staat geen linkje van YouTube in de beschrijving. Nee, helaas. We gaan even kijken waar we naartoe gaan. Het lijkt me wel. Laten we naar, met varkensvlees naar Calais gaan. Dat lijkt me wel een leuk ritje. We gaan even richting het mooie Calais. Even kijken. Melvin, ja, uiteraard. Hey Lucas, welkom. Yo Karsten, welkom. Mooi Tijn. Mooi Tigo, ben ik ook weer welkom jongen, leuk dat je er bent, gezellig. Hebben jullie Calais jongens? Nee, ik heb alleen een vergruizer. Oh, die kunnen we ook wel pakken
Ja, alleen als we die pakken, dan moeten we 8 keer 4 hebben, anders gaat die truck, ja, we pakken hem wel. Ja, zullen we die aanklikken? Is goed. Ja. Dan hoop ik dat het goed gaat, anders moeten we even 8 keer 4 eronder gooien, want... Volgens mij, zo snel mogelijk achter. Ja, volgens mij heeft SCS iets gefixt met een update dat zodra je daarmee gaat rijden zonder een 8x4, dat de boel gaat trillen. Dat was de vorige keer wel steeds. Dat was toen met een enkel als ze misschien om... Ja, ik had dat net al. Ik was net een, zo'n haspel aan het doen en mijn hele cabine was aan het trillen. Ja, dat is jammer. Dat is jammer, hè? Dat is jammer, jammer, jammer. Ik heb vandaag trouwens een R-serie, die hebben we gisteren in de stream volgens mij gepimpt. Dus een R-serie, de laagste cabine. Andere velgen erop, of andere velgen dan we normaal hebben. Even een complete andere vrachtwagen. Ook een keer leuk, andere skin erop trouwens, is van de Raven DLC. Dat is een andere skin dan die we normaal hebben, wel bij de NLT kleurtjes. Dus een midliftje. De Teamspeak, ja uiteraard kun je die joinen. Poepoe, vandaag vrije dag gaat jongens. Thomas, ik heb World of Trucks in kunnen loggen, maar ik kan niet net als jou joinen. Yo, World of Trucks heeft niks met trucks mee te maken. Ik heb op het moment nog geen last van trillingen, maar... Dan hoop ik dat ik dat ook niet heb. Dat hoop ik dan maar, hè. Dat is dan maar even te hopen. Kom je langs Frankfurt? Ja, dat is een goede vraag. Ja, ja, zelfs door Frankfurt heen. Dat gaan we eventjes aanpassen, jongens. We gaan niet door Frankfurt heen. Dat is hier maar niks. Wat we ook wel kunnen doen, is het sneller. Jongens, ik heb een snellere weg gevonden. Waar langs dan? Ah, ik volg wel. Ja, dus moeten we bij Mannheim. Dan komen we niet bij Frankfurt langs. Bij Frankfurt daar beneden gaat, bij Mannheim. Je gaat veel sneller, of veel sneller. Dat scheelt 9 kilometer. Dat is toch weer 9 kilometer, jongens. Hè? Dat is toch weer extra 9 graden. Oh, dat kleine stukje daar, ik zie het, ja. Ja. Goed. Uitopteken NLT werkt alleen op Twitch, klopt, ja. Hoi Thomas, jammer dat je morgen niet bij Nieuw-Zeeland bent. Ja, Lars die had mij vorige week voorgesteld dat ik met hem mee kon rijden. Alleen zijn auto zit vol van de merchandise. Dus ja, ik heb ook al op 9292 gekeken. Maar nogmaals, als ik op 9292 intyp dat ik met de bus naar Nizel wil. Of naar, weet ik veel, Nizel. Dan komt daar niks te staan. Het is heel krom, maar er gaat helemaal geen bus naar Nizel. Laat staan naar dat weiland. Helaas is er geen reisadvies mogelijk met de door u ingevoerde gegevens. Dus er gaat geen bus heen. Het is heel jammer, maar... ik weet niet hoe... Ja, ik kan naar Zuidhorn komen. Maar ja, weet je, als ik in Zuidhorn ben, dan ben ik nog niet in Nizel. Dan ben ik wel dichterbij, maar... Hè, Nizel, ja, het is voor mij ook een behoorlijk afstand. Vorig jaar heb ik een auto. Dan kom ik gewoon met de auto die kant op. Dan is er verder geen probleem. Yo, Brad 076. Welkom, jongen. Leuk, je bent gezellig. Even kijken of we dit kunnen fixen. Zo, mooi. Ja, nice. Zo. Zo. En zo. En dan zo. Yes. Zullen we gaan rijden met dat wagentje? Is goed. En als je niet wil rijden, dan... Dan ben je jammer, ja. Ik kan al even door deze rooi heen. Wow, ja, la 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 gehaktbal. Thijs, dankjewel voor jouw 3 euro draad. Ze zeggen, ga ze door, ik ken me nog. Ik ken zoveel Thijs, maar dankjewel voor je 3 euro, joh. Weet ik niet of je nog kent. Dankjewel voor je 3 euro. Dikke hype in de chat voor Thijs, dankjewel. Nu krijgen we dubbele hype. Zowel een hype als op Twitch als een hype op YouTube, dat is mooi. Glennepon, ga je deze stream ook een Volvo pimpa? Lang geleden trouwens. Een Volvo. Een Volvo. Een Volvo. Wow. Wow. Nou.
Dat weet je niet. Daar moet ik nog even over nadenken. Dat is wel een vraag natuurlijk. Een Volvo. Het alweer zo, Nick. Welkom, leuk dat je er bent. Ik voel op dit moment ook geen getrild, dus het is beter. Volvo is ook mooi, ja, maar Scania is mooier, hè? Scania is mooi. Wij hebben op het bedrijf een Volvo, dat is een mooi vrachtwagen. Ja. Maar, Renault, nee, we gaan geen Renault. Nee. Iveco dan? Iveco ook niet. Nee, dat kan ik niet maken. Nee, dat kan ik echt niet maken. Bij de 100 likes op YouTube gaan wij een Volvo pimpen vandaag. Dat spreken we af. Een Scania S. Niet direct verkeerd of ligt aan mij? Nee, we rijden goed. Oh, dat mijn map verkeerd. Verkeerd, jongen. Ja, of... Nee, we gaan nu via een andere weg, hè? Oh, ja. Ja, Renault kan zeker wel 15 ton lading doen. We hebben nog een paar keer gedaan dat we allemaal dezelfde Renault hadden gepimpt. En dan allemaal de laagste of het zwaarste trailer en dan Renaultje ervoor. Dat wou wel. Het ging niet snel, maar het wou wel. Ga jij de Allemar SKRS kopen? Ik weet nog steeds niet waar ik dat ding moet kopen, jongens. Ik vind het zo wel goed. Zoveel schakel ik ook niet eigenlijk. SKRS is moois en Volvo rijdt het lekkerste. En DAF is goed qua comfort, heb ik gehoord. Maak een mega lelijke vrachtwagen. Dan moeten we Daan Edwin er even bij halen. Die is daar nogal goed in. Die komt altijd met de lelijkste vrachtwagen. Ja, dat is toch zo. Ja. Top 7 trucks van ETS. Ik heb geen top 7. Want dan moet ik Renault en Iveco er ook bij noemen. Tot hoe laat ga je live? Dat durf ik niet te zeggen. Dat 9 uur, 10 uur, zoiets ongeveer. Hoop dat de Classic Trucks in ETS 2 komen. Ja, wie weet. Dat zal wel geinig wezen. Ja, maar dat denk ik niet. Nee. Ze focussen zich meer op de nieuwe vrachtwagens. En ja. Ja, ik weet het echt niet. In het echt mogen die 143 M's mogen ook niet meer veel, hè. Dus ja. Ik weet het niet. Lastig. Dat is waar, DAF heeft de ruimste cabine van alle 7 EU-truckmerken. Ja. Dus dat is voor Thomas 2 meter lange slungel is een DAF wel handig. Maar ja, weet je, DAF, ja. Toch liever een Scania, als ik heel eerlijk ben. Als ik heel eerlijk ben. Leuk dat we allemaal zijn, welkom. Zo, eens kijken of we nog muziek hebben. Ik had er vandaag een dag in vrij, dat vond ik mooi. Ja. Vond ik prachtig. Ik ben net geabonneerd, dankjewel jongen voor je abonnee dan. Bruis Media, welkom jongen, leuk dat je er bent. Welkom, goeiedag heb zeg maar. Wow, ja, la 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 la. De hardball. Thijs Wilke, dankjewel voor je 3 euro donatie. De laatste, je maakt leuke video's, dankjewel joh. Jongen. Voor jouw 3 euro donatie, dankjewel. Nu kan je dit nogmaals voor Thijs Wilke, dankjewel. En de Scania kun je als je 2 meter bent ook gewoon rechtop staan. Scania is groter dan Mercedes. Ja, Scania is het beste, hè. Scania is het beste gewoon. Scania blijft het beste. Ik wou vanmiddag live gaan met promos nog even op Twitch. Maar ik krijg mijn promos sinds de laatste update niet meer aan de praat. Dus ik ben bang dat ik een nieuw account moet gaan aanmaken. En daar word ik niet blij van. Want dan heb ik al die vrachtwagens weer kwijt. Dan moet ik dat allemaal opnieuw gaan pimpen. Moet ik geld, alles opnieuw gaan cheaten. Daar word ik niet blij van. Dus moet ik morgen even naar kijken. Ik ben een half uur mee bezig geweest. Daar was ik er klaar mee. Dat doe ik morgen wel. Waar komen ze als eerst langs? Weet ik niet. Scania de beste, zeker te weten. We rijden nu Stuttgart voorbij. We rijden nu Stuttgart voorbij, hoor ik van mijn collega. Hoi collega.
Mannheim rijden we ondertussen. Dan. Mannheim. Ja, Mannheim. Mannheim. Uitroep tegen NLT, dat is alleen op Twitch. Ja. Uitroep tegen de puntjes kun je alleen verzamelen op Twitch. Link van Twitch staat in de YouTube beschrijving. Uitroep tegen NLT, dat werkt niet op YouTube. Crazy Hunt, dankjewel voor je follow op Twitch. Wat een bui om 1545, ik heb niks gezien. Ja, of ja, ik heb wel wat regen gezien, maar... ik heb gehoord dat het meer zuidelijke van de provincie, het zuiden van Groningen, dat het daar heviger is geweest dan dat het hier is geweest. Ja. Het is hier niet echt heel erg geweest. Yo Crazy Hunt, welkom, lekker bent jongen, gezellig. Hier was merendeels onweer. Hier niet, ik heb in ieder geval niet echt heel erg veel gehoord. Wel eens een knalletje, maar... S'nachts knalt hij nog. S'nachts knalt hij misschien wel. HGH, GMJ. Bijna de 1000, bijna de 22.000 abonnees op YouTube, jongens. Bijna. Bijna. Zou er ook een follow-counter zijn voor Twitch, trouwens? Een follow-counter. Net zoals YouTube, een subscribe-account. Dat lijkt me wel. Volgens mij kan je dat instellen. We kunnen een keer doen. Gaat wel goed voor je, of niet, anders? Waar? Voor jou gaat het wel lekker op nu. Thomas, ik zag je laatst nog lopen, toen was ik met een vriend mee op de vrachtwagen, echt? Waar zag ik me lopen? Wanneer? Patrick, dankjewel voor jouw 250 bits. Wel een aantal, dankjewel. Hoeveel kilometer woon je bijna zelf vandaan? Weet je niet. Te ver op de fietsen. Te ver op de fietsen. Ja. Dat is één ding wat zeker is. Te ver, too far from the fietsen. Voor de fietsen. Hey, welkom, blij Ham. Je bent de beste YouTuber, ik ben het geabonneerd. Ik dacht, leuke stream. Wow! Ja, la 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 la. Gehaktbal. Thijs Wilken, dankjewel voor jouw 4 euro donatie. Hij zegt, nou is het 10 euro. Vraagteken, vraagteken, een paar vraagtekens. Doe als het 1000 euro is. Wat? Hè? Doe als het. Wat moet ik doen als het 1000 euro is? Alsof die donatie 1000 euro is. Oh, dat weet ik niet hoe ik dat moet doen. Dan nooit een 1000 euro donatie gehad. Wel een keer 176 euro van repelsteeltje. En friet patat, hoe heet die? Broodje hamburger. Zoiets, weet ik hoe die heet. Dat was wel gekkenwerk. Toen was wel even, what? Hype. Hey Luke, welkom. Oh, dit is zo irritant, hè? Harry, hey Harry. Ja, je ging vol op de rem bij mij. Dokter Oetker was dat, ja. Die man is echt gek, joh. Die is echt gek. Gekke mooi. In België is bijna alles overstroomd. Ja, maar hier in Nederland hebben we goed riool, hè. Dat is, Oh, een handbeloond tunnel zien, oh. Behalve in Limburg, hè. Doe alsof het 1000 euro is. Oh! 1000 euro! Hey! Wat? Ik kan het niet, ik kan geen toneel spelen. Ik ben geen acteur, ik ben een vrachtwagenchauffeur. Zo, even één kantje. Ja, een beetje strak door de bocht deze voor zich. Strak door de bocht, jong. Oh, welke setting zit jij met Eurotruck hoe heet dat? Op hoog. En een leuke dag gehad. Ik heb niet veel gedaan. Ik was vanochtend 10 uur wakker. Toen ben ik in slaap gevallen, was 11 uur. Toen ben ik weer in slaap gevallen, was 2:30. Toen ben ik maar eens van bed afgegaan.
Ja, voor de rest heb ik niet veel gedaan, jongen. Thomas is geen amateur, maar een beroepschauffeur. Ja, dat bedoel ik. Sorry, Sam. Ik ben vlakbij Alkmaar aan de bosrand. Ik moest de weg schoonmaken met de trekker vanwege kleine modderstroom uit het bos. Echt? Wat hij niet wil, moet hij het niet doen. Wesley van den Broek. Er staat helemaal geen van bij. Wesley den Broek, welkom. Echt een brok in de keel. Ja, brokkenpiloot. Ja, meer kan ik niet bedenken. Ja, la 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 de hakbal. Olly Sim is wat? Art. Wat? Hè? Is abonnee. Ja, maar waar? Want er staat bij mij YouTube bij. Olly Sim just subscribed on YouTube. Dat we op YouTube zijn. Ja. Maar dat kan je niet. Maar er staat keer 1 in de chat. Of hij is sponsor geworden. Ik begrijp niks meer van. Kan alsjeblieft die Rob GR en Sal Groningen zijn. Alsjeblieft achteraan rijden. Olly Sim, wat heb je ons aangedaan? Hij heeft een beetje lek. Ben je abonnee geworden op Twitch? Ben je subscriber geworden op. Ja, ik denk op Twitch. Want ja, dat is op Twitch. Want er staat nu. Nou, ik weet het ook niet. Ik weet het niet. Holy kut. Ik word nooit je, joh. Gassen. Ja, moet dankjewel in ieder geval. Oh. Oh nee. Als we een Calais zijn, gaan we dan de Calais Duitsburg het rijden? Nee, want we zitten niet in EU2, dus daar hebben we hier niks. Gewoon er maar voor. Dan zit hij jou ervoor. Ja. Tobias, je bent echt een held. Ik hoop dat we, als we beide chauffeurs zijn, dat we elkaar tegenkomen. Ja, dan ga je toeteren, hè? Volgend jaar moet ik eigenlijk. Als ik dan bij mijn bedrijf waar ik nu werk, als ik dan heb ik mijn rijbewijs, moet ik eigenlijk even fixen dat ik dan met de vrachtwagen van het bedrijf naar Truckstar kan komen. Dat we even een baankaart gaan kopen. Oh my god. Dat we er even met de vrachtwagen staan op het circuit. Dat zou wel. Ja, wel even echt mijn open pijp, hè? Nou, dat hebben ze betuigd. Nee. Ja, wel een beetje gaat wel. Ik denk dat als ik ga rijden bij dat bedrijf waar ik nu zit, dat het of een DAF of een Volvo wordt. Want ik ben allemaal Volvo-fans daar. Tijd voor verandering, zeg maar. Ja. Dan kan jij het toch inbrengen. Ja, ze zei tegen mij, wat voor vrachtwagen wil je dan eens hier komen rijden? Scania. Scania, hè? Scania, zo je bedoelt, joh. DAF is veel mooier voor jou, joh, met 2 meter, joh. Nou, daar zijn de meningen over verschild. Tornas, welkom, goeiedag, heel leuk dat je bent, jongen. Ga ik zaterdag naar Truckstar? Ik ben het hele week op de Truckstar. Vrijdag, zaterdag, zondag. Ja. Vol gas. Jij kwam ook, hè, Patrick? Zeker. Sick. Dan neem ik de drone even mee. Gaan we daar een beetje boven de snelweg zitten. Komt hij van die politieautootjes aan. Hallo, ik ben van de verkeerspolitie. Ik ga nu je drone invorderen, want dit is veel te gevaarlijk. Oh. Oké. Okay. Slaap je daar? Ja. Hella, niet zo, hè? Hella. Dankjewel voor de hostjes op Twitch. Dankjewel. Welke server en al trucker? Wij zitten op dit moment in EU3. En we rijden vanaf Nuremberg richting Calais. En de automatische retarder die gaat op. Wanneer is het zo'n laatste weekend van jullie? Uit mijn hoofd 28, 29 of 29, 30 of zoiets. 28 en 29. 28, 29 juli. Dus allemaal komen, jongens. Allemaal komen. Ik zal van het weekend zal ik eventjes een videootje gaan maken over Truckstar. En geen aankondiging van een paar dagen van tevoren van joh jongens, dan en dan kom ik. Maar voor de mensen die niet weten dat Truckstar er is, of dat het bestaat, weet ik veel wanneer dat is, dan maak ik nu alvast eventjes een videootje. Een aankondigingsvideo. En dan vlak daarvoor maak ik ook nog wel een videootje van joh jongens, we zijn aanwezig. Gaan we even doen. Dat van het weekend door volgende week moet ik even kijken. Maar
alvast een aankondiging video dat we daar aanwezig zijn. Je had mijn naam wel goed dit keer. Wesley, zeker te weten. Waar rijden jullie nu? Wij rijden nu op de weg. Oh, maar even. Wat gebeurt er? Als er iemand een legspike krijgt, dan moet je uitwijken. Echt? Ja. We rijden nu onder bij Mets en Luxemburg. En dat ik was een paltje. Ik had een GR voor me met een motoruitval. Ja, even kijken hoe dat op de schip eruit ziet hoor. Ja, dat was een paltje. Ik bedoel server 3, 2, 1, 5. Want ik wil gaan joinen naar EU3. Nogmaals. Morgen is Sean Kupers. Sean Kupers, welkom. Misschien zie ik dat wel staan samen met mijn vriend. Staan er met de DAF XF106. We zullen even kijken, jongen. Hallo Tigo, Romein, leuk dat je er bent. Het wordt echt druk op trucks. Ja, wordt mooi. Ik had vanmiddag zeer naar ogen, zal ik je vertellen. We waren bij een transportbedrijf, een hoge werker van ons aan het ophalen. Staan er aan het dak allemaal Renaults. Wat jammer weer om te zien. Ja, dat is minder, zeg ik. Zere ogen. Zeer. Het woord zeer gebruik ik nou eigenlijk nooit. Het is eerder, ik heb pijn of zo. Auw. Of andere woorden. Goed man, speel lekker wat jij wilt. Uiteraard. Denk ik. Hallo Luc Bos, welkom leuk dat je er bent. Ik kom eraan, dat is helemaal goed, Miro. Is helemaal goed. Hallo Thomas, zo haal op. Hallo. Waar rijden jullie naartoe? We zijn nu onderweg naar Calais. Zou ik zeggen, als we allemaal bij de haven gaan verzamelen, dan kunnen we daar mooi eventjes opstellen. Wat doet die Rup? Hij drukt ons. Ja, oh my fucking god. Ja, ik sta op deze. Hey, je mag niet schelden, we zijn op YouTube. Ja, gooi hem er snel achter. Hey. Oh, excuus, sorry. Ja. Daar gaan nu maar even. Weer geen reclameinkomsten. Nee, jongen, dat kennen we sowieso niet, maar. Hè? Even voor het gevoel dat we dat wel krijgen. Dan krijgen we het nu al helemaal niet meer. Het gevoel. Ja, nog ooit willen proberen. Als we ooit willen proberen om bij een netwerk aan te sluiten. Die ons misschien wel willen hebben. Hè? Als op dit moment een netwerk aan het kijken is van YouTube. Yo, als jullie ons willen hebben, dan roep maar. Ja, zie je later, hè, Damoes. Ik ben laatst losgekoppeld van mijn netwerk. Omdat ik waarschijnlijk te weinig live was of te weinig video's uploaden. En dat ze daardoor te weinig aan mij verdienden. Nee, ik weet exact de reden niet. Ik heb daar nooit een reden van gehoord. Maar ja. Toen heb ik gezegd, nou dan ga ik wel naar Twitch. Mooi. Dat is toch 30 euro minder in de maand, jongens. Dat is toch 360 euro minder in het jaar, hè? Ja. Dat is voor een 17-jarig behoorlijk wat, jongen. Blijf even lekker op je eigen baan met je Volvo, hè? Ik haal hem gewoon in, vol gas. Zo. We gaan hier even 90, jongens, want dit is snelweg. Dan kunnen we mooi doorknallen. Hoi, ik ben u. Hallo, welkom. Just Gamer, gast. Lekker bent. Welke haven? Haven van Calais. Ken je de haven van Calais niet? Zei je Calan? Nee, Calais. C-A-L-A-I-S. Calais. Tegenover Dover. Welk server en waar? EU3 Calais. EU3 Calais. EU3 Calais. EU3 Calais. EU3 Calais. EU3 Calais. Het lijkt me echt cool als je een keer Eurotrip opneemt met DaVinci-style games. DaVinci-style games. Wie is dat? Is het erg dat ik DaVinci Style Games niet ken of mis ik niks? Ja, nou, we hebben een probleem. Nou zitten we tussen een ander konvooi. Dat vind ik altijd zo vervelend. Wat gaat hij doen? Doe maar. Dat is die Yoriko even door zo rijden. Do
maar ga er maar tussen, dan ga ik ze links inhalen. Oh nee, zo niet. Ik weet niet wat ze willen, dat is altijd lastig. Doe maar, doe maar, doe maar, doe maar. Doe maar. Oké, dan ga ik deze inhalen. Als zij 80 blijven rijden, kunnen we ze inhalen. Want om daar nou tussen te zitten, dat is... Beetje te grote groep. Gewoon een tapje vol namelijk. Nee, maar dat is heel erg riskant. Die dier, haal jij NLT eventjes voor je naam weg. Dankjewel. Het is hier wel lekker druk in ieder geval. Want de service beginnen aan alle kanten te stotteren. 26 man. Oh nee, er haalt mij iemand in. Doe niet. Het was toch Calais? Ja, mooi. Ik ga er niet weer antwoord op rijden, joh. Ik heb het net 10 keer gezegd. Oh my god, nee, nee, wat doe je? Als een jongen die te veel praat in zijn video's, ik weet het niet wie de Vinci is, jongens. Ik wil niet zeggen, ik heb er nooit gewoon van gehoord. Die bij Banjo Town. Banjo Town kijk ik ook niet. Hé, Thomas, hoe gaat het ermee? Dikkie, het gaat bij mij uitstekend. Welkom, lekker bench, hoor. Discord, ja, uitroepteken Discord gaat niet werken in... Patrick heeft hem al gestuurd. Ja, we hebben Discord. Voor de mensen op Twitch, uitroepteken Discord met een D. Dan krijg je een linkje van Discord. Ik zou zeggen, join hem allemaal. Dan komen ook aankondigingen te staan, zoals vandaag. Had ik vanmiddag al een bericht geplaatst van... Yo, we zijn vanavond live om 7 uur. Eerst was het 7:30, maar het is toch 7 uur geworden. Op zowel YouTube als op Twitch. En op die manier kun je het eerder zien dan eventueel andere mensen. Want op Twitch kan ik geen events aanmaken. Of het kan wel, maar ik weet niet of jullie dan een melding krijgen. Ik heb eigenlijk Nick, maar iedereen noemt me Nicky. Hallo Nick. Ik noem jou ook Nicky dan, want als iedereen dat doet, dan sluit ik mij daar ook bij aan. Yo Chris, welkom. Leuk bent. Leuk dat je er bent. Leuk dat je er bent, jongen. Voor de mensen op YouTube, vergeet me om niet te volgen op Twitch. Voor de mensen op Twitch, vergeet me om niet te abonneren op YouTube. We hebben bijna op YouTube de 22.000 subs. Dat is super tof, zoals we dat binnenkort een keer kunnen aantikken. Daar wachten we ook al 3 weken op of zo. Ja, nee, dat gaan we deze week behalen. Ja, nee. Je kunt bij de training harder rijden. Heb je waarschijnlijk extern contract of jouw begrenzen staan? Doe de dab of wikkel? Nee. Ik heb de dab nog nooit gedaan. Maar jij hebt ook Tim Kruisinga, welkom dat je bent. Wat ben je daar weer? Ja, nu, leuk dat ben je, jongen. Extern. Ja, daar heb je waarschijnlijk extern staan die man. Of heb je grenzetjes staan aan. Maar dan, je zegt met traders, dan neem ik aan dat je zonder trader wel harder kan. Dan moet je gewoon bij vrachtcentrum een tradertje pakken. En als hij er niet staat in multiplayer, moet je even slapen. Dan heb je hem als het goed is er wel staan. We gaan met rakballen naar Calais. Over rakballen gesproken, jongens. Yo. Ja, la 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 la. Rakballen. Nee, die gaat niet geklipt worden op Twitch. Hou op. Hou op. Als iemand die gaat klippen, hè. Oeh. Kutleven. Gehakt, bal. 46. Kijk, dit soundboard op mijn stream. Ik zei, ik moet even wat meer soundjes hebben, hoor. Ga ik morgen fixen. Ja, la la la. Dat doen we alleen bij donaties, sorry. De stream is, dankjewel voor je follow op Twitch. Dankjewel, Tornasto. De host heb ik al gedankt. 66 jaar en 66 likes, super tof. 100 likes is een vol pimpen. Ze zeggen, goh, met een blauw duimpje omhoog op YouTube. Vergeet me niet te volgen op Twitch. En vergeet me om niet te abonneren op YouTube. Dat zou super tof zijn.
Mijn Crucible spikt terug naar 87 subs, hoe komt dat? Weet ik niet. Dan druk je waarschijnlijk op het minnetje dat hij terug gaat. Eén ding is dan wel weer heel erg jammer. Dat de delay van YouTube korter is dan die van Twitch. Lekker rustig vandaag, alles lees je nooit mijn bericht, maar nu wel. Nou, ik probeer zoveel mogelijk berichten te lezen, maar ja, soms is het inderdaad heel druk. Ja, klopt. Goedenavond, Miets. Dat is lang geleden, Miets. Welkom terug. Hallo, Eagle Games. Leuk dat je bent. Ga je vandaag ook nog live op Twitch? Maakt mij niet uit. We zijn al live op Twitch. We zijn dubbel live op dit moment. Ken je de Volvo FNL6C? Dat is dat met een neus of... Ik ben niet zo'n Volvo nerd. Geen zand van. Welke stad zijn jullie? We rijden op de weg, dus dan zijn we niet in de stad of zo. Dat is toch wel te zien, of niet? Hoe gaat het? Goed, hè? Hoe gaat het met jou, Miets? Lekker bent. Hallo Rick Christian, welkom, lekker bent. Yo. Wat vervoer je? Op dit moment vervoeren we een asfaltvergruizer. Ik ben zo blij, heb al 2 maanden mijn PC, die het best goed is. Maar als je nagaat dat ik in Fortnite vroeger maar 30 fps haal, nooit meer dan 30 fps, en nu wel. Dan, met mijn vorige PC, toen deze PC aan ging en dat ik Eurotruck opstartte, was hij ook echt van wow. En toen dan voor deze, toen voor deze live ging, was van wow. 1080p 60 fps zonder lag. En die kwaliteit, wow. Hey Thomas, welkom Jorrit. Hoi Thomas, hallo Appelsap, welkom. Oh nee, lekker hoor Thomas. Hou op. Waarbij gaat het goed Thomas? Goed bezig jongen. Mooi te horen. Namenrondje. Namenrondje, dat kan ik niet doen, want als ik zeg yo namenrondje, dan gaat er op YouTube als op Twitch een namenrondje en dan wordt het helemaal gek. Volgende week vrijdag ben ik niet live, heb ik aan het bedrijfsuitje, dus dat zal ik even op tijd zeggen. Tempera Freak, hey Thomasje, dat is lang geleden Tempera, hoe is het met jou? Ik ben je echte naam al vergeten, zo lang ben je al niet meer geweest. Welkom, leuk dat je er weer bent. Is de G29 goed, het is een prachtig mooi stuur. Het is een prachtig mooi stuur, goed zo, mooi zo. Leon, hallo Leon, Leno, oh, mee je niet. Michael, ja dat was hem, Michael was het. Ben nog steeds gebannen op Eurotruck, dat is weer minder zeg ik. Ja, dat was zo Bjorn en Granzenboer. Is dit de team zoek, maar je bent bezoeker. Als bezoeker kun je tegenwoordig ook in andere channels. We zitten op livestream channel Twitch 1. Dus als je mee wil luisteren, dan is dat mogelijk. Maar hoe is die? Ja, goed hè. Lekker. Ik heb afgelopen woensdag mijn laatste code 95 examen gehad. Dus ik heb code 95 qua theorie nu binnen. Binnenkort ga ik lessen. En dan onder het lessen krijg ik 2 praktijkdagen. Qua lading lossen. Of lading zekeren. En weet ik veel wat nog iets. En praktische toets. Dat krijg ik. En voor de rest. De rest moeten we nog eventjes. Het rijbewijs, het C-rijbewijs en CE halen. En dan ben ik vrachtwagenchauffeur. En daar kijk ik ontzettend naar uit. Ik moet even tanken. Want ja, ik heb er behoorlijk veel voor gedaan. Weet je, dat leren en zo, dat doe je natuurlijk allemaal voor één ding. En dat is chauffeur worden. En dat is al iets wat ik van jongs af aan wil. Dus dan, ik merk ook wel dat ik daar makkelijker voor ging leren. Dan voor een Engels woordjestoets op de middelbare school. Want ja, weet je. Dat is niet leuk, maar dit is iets wat je wil. En dan ga je er ook wel voor leren. Mijn neef rijdt vrachtwagen, hij is 19 jaar. Ja. Als ik straks 19 ben, dan ga ik ook rijden waarschijnlijk. Yo. Hoi Ramon. Hoi. Ja. Hoi.
Welk merk vrachtwagen wil je rijden? Scania uiteraard. Het liefst een S-serie. Dus een, dit is dan een R37, een lage cabine. Maar het liefst een S-serie natuurlijk. Of ja, Scania. Het boeit me eigenlijk helemaal niks wat voor Scania. Als ik een Scania bij het bedrijf waar ik nu werk kan komen te rijden, dan ben ik blij. Scania. Alleen het liefst geen Highline. Of lelijke dingen. Hoe heet zo'n ding? Zo'n Aldi vrachtwagen. Of zo'n vrachtwagen die aan de voorkant net op een bus lijkt. Hoe heet die dingen nou? Zo'n Mercedes? Ja, die dingen. Oh nee joh, maar ik ga geen distributievervoer doen. Timon Loos heeft dat ook, hè? Ja, hetzelfde. Poeh, hé. En we zitten EU3. Nee, dat ding is lelijk, joh. Dat ding is echt kapot lelijk. Je zou net denken dat het een... Tapgas weer in de chat, hè? Echt? Ja. Hoi! Hoi! Lang geleden om. Vergeet hem te liken op YouTube nog. 17 likes. 100 likes is een hele mooie Volvo. Ja, Volvo is het. Wanneer kom je op Teamspeak, Tempra? We hebben je gemist. Ja, ik heb echt dagen zitten huilen. Ja. Wat het laatste over je. We zeggen van ja. Tempra, waar is die jongen nou, hè? Wacht, oh, hij komt eraan. Als hij komt moet je hem wel even tal geven, hè? Ja. S580 of R37? Een R... Ja, oh, jij stelt mij zo'n lastige vraag, hè. Dankjewel, hè, Turk. Oh. Ja, die moeten wel even reporten, natuurlijk. Dit is niet racistisch bedoeld, maar... Hoi! Hoi! Leuk dat je er bent! Joehoe! Ik zat net op YouTube kijken, zie je in één keer voorbij komen dat je live was. Jazeker! Ik ben altijd live. Niet altijd. Nee, dat is zeker waar. Ben jij ook nog wel eens live? Ik ben van de vorige week nog een keer live geweest. Echt? Oh, dat hebben we helemaal niet gezien. Kijkers heb ik trek ik niet meer hoor, dus... Nee? Zoveel kijkers heb ik niet meer. Nee. Dat komt dat je heel lang niet live bent geweest, hè? Al die mensen die denken dat jij op vakantie bent naar Thailand. Nee, dan liever Cuba. Oh, Cuba mag ook. Ja, dan in de gevangenis zit. Ja. Ik heb bij mijn andere gezeten. Sorry hoor. Echt? Bij jou. In Cuba. Ben je wel in Cuba? Ben je wel in Cuba geweest? Ja. Echt? Bij de 2013. Oh ja, dat is al lang geleden. Niet in de tussentijd dat jij niet op je computer bent geweest. Oh, jawel hoor. Oh. Maar ook andere spellen bezig en dat soort dingen. Oh. Maar dat is niet zeg maar streamwaardig, vind ik. Sims en zo. Ja, zoiets. Oh. Ja, nee, dat is inderdaad niet streamwaardig. Ik heb jeuk aan mijn teen. Heb je dat ook wel eens? Ja, dan moet je even met je andere teen eroverheen friemelen. Ja, maar dat is zeg maar net bij mijn nagel, hè. Dan moet je er gewoon met een hamer op slaan. Oh, ja, lekker. Hm. Waar werk je? Ik werk bij een bedrijf. Oh, echt? Ja. Hm. Even, hij werkt bij jou verder op de hoek. Onder een rode lamp. Echt? Een raampje voor en nog een dijtje. Of moet ik dat niet zeggen? Nee. Dan zit hij daar in zijn werkkleding. Oh jongen, maar ik heb het wel warm hoor. Met die broeken die ik op mijn werk aan heb. Woep, woep. Ja, ik... Lekker weekend. Weekend. Was ik echt aan toe, hè? Ja, ik ook. Ik was kapot, jongen. Dat was echt een rare week, dit. Dan weer heet, dan weer regen. Dan weer knijten heet, dan weer regen. Ja. Dan weer benauwd. Dat warm weer, jongen. Weet ik niet, nee. Jullie, hoi, ben er welkom. Ken je en al Trucker? Nee. Nee. Wie zijn al Trucker? Ik weet het echt niet. Weet jij het? Nee. Ik weet niet, ik ken hem niet. Ook al gamers is dat in de titel. Ik ken wel Thomas, maar ik ken geen NL Trucker. NL Trucker? Ga je zo dadelijk Fortnite? Dat weet ik echt nog niet, nee. Ik moet even kijken, heel maar, joh, misschien. Ik wil niet zeggen dat jij ook Fortnite speelt, hè? Nee, dat nooit gedaan eigenlijk. Hoezo? Nee, wat is dat? Wat is dat? Wat is dat voor spel? Ja.
Kan je daar een vrachtwagen rijden? Kan je daarin rijden? Ja, je kan tegenwoordig een winkelkarretje. Ja, ik zat gisteren in een winkelkarretje te rijden. Oh. Ik wist niet dat dat kon. Ja, maar dan noemen ze een Fiat. Een Fiat. Heb je nog steeds een Mercedes of BMW? Wat had je? Nee, ik heb een Volkswagen nou. Oh, Volkswagen. Wat had je voor een eigenlijk? Een Mercedes toch? BMW bedoel je? Oh ja, je had een BMW toch? Wat een BMW? 3 serie. Oh ja. Waarom heb je die weggedaan? Veel dingen aan gebeuren. Oh. Welk bouwjaar? Een hele goeie. Mijn 95. Ja, anders zijn ze duur. Onderhoud is duur van BMW, hè? Ga je ook video's maken als je chauffeur bent? Ja, dat is wel de bedoeling. Het is sowieso de bedoeling, stel dan een jongen of zeg maar de persoon bij ons die het over het warehouse gaat. Dat is ook zeg maar mijn stage begeleiden. Dat als er dingen geregeld moeten worden, dan kan ik bij hem terecht. Vakanties ook en zo. Hij kwam laatst naar me toe. Hij zegt, nou, als je straks 18 bent, dan kun je wel voor ons courier gaan spelen op het busje. Een beetje de hele dag vloggen van wat je bij ons doet. Ik vind het op zich wel een idee. Zodra ik straks 18 ben, vlogcamera in het busje en rijden maar. Een beetje rondje door de provincie Groningen, soms een keer naar, weet ik veel, naar verder het land in. Amsterdam een keer, weet ik veel, Limburg gaan ze wel eens heen. Nou, dan ben ik geen succes als je naar Limburg moet. Ja, wat jij hier naar Limburg? Oeh ja, daar waar die modderstromen altijd zijn. Ja. Alle pugieten. Oh joh, zeer tol. Zeer tol, man. Wat? Zeer tol. Altijd kleuterpeuter. Waar gaat deze rit heen? Deze rit is naar Calais. We zijn al bijna in Calais. Voor de mensen die willen meerijden, EU3 Calais. Allemaal verzamelen in de haven. Gaan we vanaf daar zo meteen verder rijden. Nog 6 likes op YouTube, dan gaan we ook een Volvo pimpen. Ik zou zeggen, jongens, vergeet toch allemaal niet te liken. Oké, echt slechte zin, Thomas. Maar daarom ben je een Groninger. Wij maken die fouten. Ja, maar wij mogen die fouten ook maken. Ja. Wat denk jij? Kunnen wij niks aan doen dat wij Duitsers dicht bij Duitsland leven? Ja, inderdaad. Wat kan ik er nou aan doen? Duits zijn we waarschijnlijk gewoon veel te goed om. Oh, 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 stoeprandje. Komt er binnenkort voor Euro Truck Simulator update? Nee, er is net een update geweest. Maar voor jou komt er nog een update. Voor Fortnite, ja. Ja, wie is Ja eigenlijk? Ja. Ja. Ja, plus de rest, maar dat niet weet ik wel. 100 likes, lekker, lekker, lekker pik. Dan gaan we even iets volgen met je BMP hier. Oh, je mag wel meegaan, trouwens. Als je naam niet zo is. Game. Ja, maar ik ga er vandoor, jongens. Waar ga je heen? Yo. Mijn avond. Waar ga je heen? Hond. Dat weet je wel. Oh, haha. Oh, begin met H, eindigt op de straat. Ramon is net 11, man. Ja, je moet hem niet tunen. Nee, Ramon gaat even op bezoek bij Racer. Dat kan je echt niet zeggen. Tuurlijk wel. Nee. Het kan toch gewoon niet op dit moment. Wat dan? Je bent toch lui. Ja, nou hè. Wat as? Elke vrijdag rond, het is bingo in de Hupsus. Ja, geweldig. Boosje wel. Hij woont in Assen, ligt vlakbij Groningen. Nee, jongen. Assen is Drenthe, wat wil jij? Hij is in Drenthe. Hallo, Rizzi, welkom. Maar waar ga je heen dan, Ramon? Naar een dorp.
Een bier zuipen? Nee, ik ga denk ik een zeist of zo. Lekker bier zuipen! Ja, maar wat even naar Enzo Knol. Enzo Knol, oh, dan wil ik, ja, dan wil ik wel mee, want ik wil nog een keer met Enzo Knol op de foto. Ik zou pas nog rijden. Ik nog wel euro terug spelen of niet? Echt? Nee. Ik wil ook een keer mee rijden in zijn Porsche, lijkt me geweldig. Vind ik echt een dikke auto. Ik wil ook een Porsche. Je moet die auto rijden, niet gewoon ja, aan het stuur zitten. Ja, ik wil ook wel een keer rijden in die auto, maar mee rijden ga ik wil ook wel. Wil je die auto rijden, wat? Ik wil, ja. Ik wil die auto ook wel hebben. Het is ook leuk auto. Ja, een leuk auto, leuk beginnersauto. Mij vandaag. Ergens in de buurt, daar rijdt een Range Rover 500 pk V8 motor. En Acura Provo kijk laten, jongen. Oké. Okay. Oh my god, ik ben... Thomas, denk waar heb je het over? Hè? Huh? Jij denkt waar heb je het over? Nee hoor, Acura Provo kijk uitlaten. Hebben wij ook. Jij. Ja, je bent het dom ding aan het pimpen. Een dom ding? Ik heb er ook ja, sorry, het is Volvo. Dit is een Volvo. Iedereen wil dat ik Volvo ga rijden. Ja, natuurlijk, Volvo. Je best merk niet, jong. Vol. Lolo. En maar ik ga er vandoor, joe. Dag. Joe. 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 Leuk. Nee, dat is een E3 zat je toch? Ja. Ja. Calais. Ja, bij de haven. Dikke puupster onder. En nou ook een beetje zo blijft staan. Ja, wat dan? Nou, dan kan ik even een mooie foto schieten. Nou ja, die Stef moet weer naar voren rijden. Nou, dit moet hem zijn, jongens. De Volvo. Valt niet zoveel aan te pimpen, hè? Nee. Er valt inderdaad niet zoveel aan te pimpen. Misschien komt dat nog wel binnenkort. Ja, een Volvo tuning pack of zoiets. Yo, Pekjo, welkom. Welk land wil je in het spel hebben? Ik wil Slovenië, ik wil Spanje en Portugal. We gaan een extern contract bekijken. En dan gaan we een trailer pakken. En dan pakken we een trailer naar... Groningen, jongens. Groningen. Met pesticiden. Oh, aan wie heb je de pest? Aan de pesticiden. Oh. Ik heb een stuurtje vandaag gekocht. En ik kom morgen binnen. En ik ga ook zo meteen euro terugkomen. Oké, nice. Mijn stuur is kapot. Echt? Wippers, die knopjes op de stuur doen niet meer. Echt, hoe dan? Dat weet ik niet. En nu moet je met je muis. Nee, kom in stuur. Alleen die knoppen werken gewoon niet meer. Oh. G29. G27, hè, heb ik. Ja, oké, die is ook wel veel te oud. Dan een keer een nieuwe. Hij doet het nog steeds, dus... Ja, hij doet het nog steeds, weet je. Dat horen we van alle mensen uit 1960. Ja, bijna. Dat doet het nog. Je moet soms de boel vernieuwen, zeg ik. Oké, nou, die kan ik niet meer vinden. Oké, dan gaan we pesticiden pakken. Met een Volvo. Had je Calais, zat je ergens, zei je? Ja. Calais bij de we gaan richting. Oh jongens, dit is net een stofzuiger, ja. Net een stofzuiger. Oh, maar de geluiden, hoor! Ja, ik heb geen trailer, want ze hebben hem al gepakt voordat ik hem kon vinden. Er zit ook een aso achter mij. Rond in de toer. We gaan wel langs, gewoon over de grote weg toch? Hè? Huh? We gaan over de grote weg toch? Ja. Yeah. Of wil je... Ja, we kunnen niet echt per se binnendoor, maar... Over het fietspad. Ja, kan ook. Op zich, die Volvo rijdt wel lekker hoor.
Er is niks mis mee, maar hij klinkt gewoon als een stofzuiger. Hij trekt lekker snel op. Waar ging de rit heen? Koningin. En de vracht was het, hè? Ja, het was gewoon een vracht. Ik weet niet meer wat voor vracht. Ja, extern. Ja. Ik rij wel vast een stukje vooruit, dan ga ik even snel eten bakken en ik ben een keer weer. Eten bakken? Ja, Bebe. Ik ging jouw hamburgers eten. Ja, die kun je moeder toch opmaken, hè? Nee, die is flauw, want ik zou koken. En ja, ik heb het niet gedaan. Dus die heeft nog niks gehad? Ja, zij hebben wel eten gehad, alleen ik niet. Ik zeg nou, leg het maar gewoon naast, ik pak het zelf wel. Echt? Ja. Why not? Zou ik niet doen. Hé, hey, maar ja. Moet toch iets eten. Ik heb wel in een drukke wat de wind hier van mijn pool. Hè? Huh? Iemand in de chat van we braven ze helemaal goed, ik kom eraan. Wacht even, jeuk aan de put, meen je niet? Jeuk. Zei je? Ja. Ja, tot straks. Ja, ik ga ook even wat drinken en wat eten pakken. Dus voor mij ook tot zo. Tot zo. Doei.
Hallo. Hoi! Leuk dat jullie er allemaal zijn. Hebben jullie het ook dat als je eten pakt, dat je altijd kijkt op de datum of die over datum is, en als het dan over datum is, dat je het dan niet opeet? Of? Wow. Er rijden wel best veel mensen mee vandaag. Moet je kijken. Kijk eens wat een drukte. Hey, daar moest eens er ook, ja. Hey, Tempra is er ook, ja. Ja. Dan kan ik even mijn drie schermen uitproberen, hè? Ja. Heb ik ook, hè, drie schermen. Ja, maar je speelt een gebruik snel drie nou. Nee. Oh. Jawel. Ja, maar niet voor gaming. Voor de game. Nee, oké. Nou. Oh, ik moet nog even een pak appelsap pakken. Dat is. Ik loop nog even naar de wc, jongens, want we staan nu toch stil. Goed, dat is. Een aantal mensen nog in zijn achteruit staan. Waar? Een aantal mensen achter in zijn achteruit staan. Ja. Het is te merken. Waar staat hij? Heb ik wel achter eentje met een Wat? Nee. Dan ga ik net achter iemand staan die de skin van de NL2 niet hebt. Yep. Was ik weer? Oh. Heetjes! Hallootjes! Hoi schatje Thomas, hoi! Hey Chris, welkom! Thomas wegrijdt. Ja, mensen moeten niet vooraan willen. Gewoon kijken hoe het komt.
Maar als mensen vooraan willen rijden, dan gaan ze elkaar beuken en dan krijgen we alleen maar ongelukken. Ik sta hier nog het enige stil, joh. Ja, mooi. Ja, ik heb al een losse truck voor in me zitten. Dat zegt al genoeg. Alles wat hier stond, rijdt met jou mee? Nou, meestal. En rijden. Hey Chris, welkom. Ja hoor ja. Ja hoor ja. Hij lijkt lekker tussen de losse trucks in. Ja, losse trucks moeten achteraan, Tempo. Ja, weet ik. Ik rijd er ook tussen met een trailer. Echt? Dan mag je ze inhalen. Ja. Ja, maar er rijdt er eentje voor mij met een ping van 3-400. 666, echt wel een klootzak. Het is 543. 48. Ja. Ja, die al die nummers, ik word overspannen. Ik heb net chips en cola gepakt. Ik heb chips en appelsap gepakt. Ik eet niet zo vaak chips, want ik vind je echt lekker, maar ja. Ik wil toch iets te eten hebben. En voor de rest hebben we niks in huis, ja, appels, maar. Ja. Om de hele avond de appels te eten. Dat heeft niet vrolijk van. Maar. Ja hoor, weer een. Ja. Jongens, ik ga rustig door hoor. Ik rijd rustig door. Zolang ik er geen last van heb, heb ik er geen last van. Egoïst. Kan je dat? Oh my god. Hoe moet je mods die je geactiveerd hebt gebruiken? Als het goed is en je hebt ze geactiveerd, dan doen ze het in je game. En dan als het een vrachtwagen is, dan pak je een vrachtwagen. Dat ligt er maar net aan. Dat is dat gaming for life. Wat voor mod. Het is. Gaming for life, het is gewoon net zo tussen trekken en mij door. Ik moest een stuurbeweging maken. Ja, ik zag je aankomen in het spiegel en ik zal rustig afremmen. Dat moet ik ook wel eens. Hij stond midden op de straat. Nu ook. Stuurbeweging maken. Ja, nee, maar zeg maar een snelle manoeuvre wat uiteindelijk top damage. Dan kun je niet rijden. Of jou niet afstand genoeg. Geweest zijn mijn code bij me, dankjewel Wout 2. Dus dan kun je niet rijden. 80 en ze stonden stil, hè? Ja, maar als mensen voor je stil zijn, rij je toch 1,80. Dus dan moet je afstand houden. Ja. Ik hou nu afstand, als die jongen voor mij, als hij nu stil staat, dan kan ik genoeg uitwijken of dan kan ik genoeg op de rem trappen. Zeg, dit hier pro-game alsjeblieft, ga normaal rijden of stop gewoon met mee rijden. Sorry dat ik het zeg. Code 95, ja, dat heb je nodig voor je vrachtwagenrijbewijs. Dat is al het examen waarvoor ik geleerd heb. Echt regels volgen is heel moeilijk. Komt alweer een losse truck aan. Beetje aan Sergio. Hoi, ben we hier? Is het even vlek? Holy fuck. Bij de weer heet Kruisingra, welkom. Kruisingra was het. Ik ken een Kruisingra, dus dan noem je dat dan gelijk zo. Burp! Heeft er iemand gevolgd? Nee.
weer allemaal even zoeken waar al mijn knopjes zitten, man. Nou, mijn motor is al helemaal dit hier. Ben ik weer een keer na een half jaar. Een half jaar, jongen. Poeh, hey. Inactief, ja. Hier. Ja, Thomas, mag ik ARB een account voor ETS 2? Ik heb niet genoeg geld en ouders willen het niet betalen voor mij. Mag ik dus ARB een account? Mag voor mij een account voor Truck CP, hoor. Die mag ik gratis hebben. Als je Eurotruck dan even zelf koopt. Je kunt ook gaan werken, je kunt krantenbaantje kun je al vanaf 13 jaar doen, 12, 13 jaar. Als je het op je ouders naam inschrijft, kun je het nog veel eerder gaan doen. Zo ben ik ook ooit begonnen met een krantenbaantje. Ik ook. Daar heb ik toen de medium computer van gekocht en mijn telefoon toen die tijd, dus. Oh nee, ik kreeg veel te weinig, dus ik ben er na 2 maanden mee gestopt. Oh ja, ik kreeg ook 80 euro per maand en op een gegeven moment, toen 80 euro per maand. En toen kreeg ik... Toen kregen die kranten zeg maar bij me thuis, hè. Toen werden ze hier bezorgd bij mij. En ja. Toen een paar maanden later moest ik ze gaan ophalen hier. En toen kreeg ik nog maar 30 euro. Nou, dan gaat er toch iets goeds mis, zeg ik. Hè, dan krijgen ze bezorgd, krijgen 80 euro. Dan moet je de kranten zelf eerst gaan ophalen. En ze dan gaan vouwen, insteken, weet ik voor wat. En dan krijg je nog veel minder. Hm. Ik zeg, toedeloe, houden we bedankt. Ja. En dan moest ik 10 kilometer fietsen, want ik had alle boerderijen. Nou, dan heb je die boerderijpaden. Nou, leuk. Zo, dan komt ook ja. Weer een vinger voorbij, Chase, bij jou. Hoi. Achteraan is het nog lekker rustig, dus... Nou, valt wel mee, hoor. Ik ben nu dan door de hele... Hier kan al die man de weg op, die nog niet eens op snelheid was. Dat is ook erg handig, als je het langs komt zetten. Ja, blijf dan even op de vanger of zijlijn rijden. Jongens, het is wel warm, hè? Ik krijg het warm voor jou, Mark, jongen. Door jouw gegil. Ah! Wat gebeukt! Help! Beter dan dat je het op een andere manier warm krijgt. Goedenavond, hey Marco, welkom lekker de bent, jongen. Best end voor mij. Ja, moet je doorrijden. Ja, kan je niet, oh ja, ik rij 150, kan je niet in zin al. Luchtvochtigheid 91%. Oké. Okay. Draai nou gewoon over de snelweg heen, hè? Nee. Nee? Nee. We rijden over de Calais Duisburgroet heen. Oh my god. Yo, Daan en Rick, welkom. Hey Sam, welkom. Hallo Dylan Dick. Welkom. Oh my god. Welkom bij de stream. Vergeet het stream niet te liken als je de stream leuk vindt. Ja, voorbij. Of een lul afslag, zeg maar. Ja. Pas op trouwens, want er komt een... Ik pas nergens vooral. Nee, niet voor je eigen. Ik bedoel dat voor de rest. Oh. Mooi, ben er net heb ik veel gemist. Je hebt wel veel gemist. We zijn al bijna 1,5 uur live, dus... Dat kan natuurlijk niet, hè? Ik kan natuurlijk niet dat je zo laat bent. Dat is natuurlijk onbeschoft. Natuurlijk. Hey, zit de buurt? Ja, la la la. We kunnen hem wel even 1 keer kort doen. Alleen bij donatie, jongens, hè. Hallo, groetjes Tigo. Hallo, Tigo. Welkom, lekker bent, jongen. Sorry dat ik dit even weg was. Mijn PC moest een hele lange update. Meen je niet? Dat heb ik van de week ook gehad. Je bent niet langs de Lille gereden, of wel? Nee. Ja, ik wel. Ik zag niemand meer. Hm. Dat klopt wel, iedereen zit op deze weg. Sorry. Sorry, man. Gewoon gaan schuiven, kom je er ooit wel. Ja, daarom. Ik heb een waypoint in Groningen staan, dus... Ja, ik ook. Als jij harder dan 90 kan, dan haal je ons wat in, want ik krijg toch 80, dus. Ik heb externe.
Ja, dan heb je hier te beneden. Evert Baptiste, ja la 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 la, graakbal. Was jij rechtdoor gegaan dan, trouwens? Ik was daar bij Lille afgeslagen. Wel eraf geslagen? Ja. Zullen we nog wel op je tweeën? Ik weet een singleplay promo zo, dat heb ik vandaag willen installeren, alleen hij had er geen zin in. Ik kreeg de game niet aan, helaas. Ik moet even kijken hoe we dat gaan fixen. Want er is een update geweest, een commentary update heb ik erin gegooid en nu start het spel niet meer op. Dus lastig. Ik ben echt benieuwd hoe ze appelsap maken. Aardbeien. Hè? Aardbeien. Appelsap, hè? Ja, van aardbeien maken ze die. Ja, nee, van appels, maar hoe doen ze dat? Persen. Want sinaasappels pers je, maar appels... Petje. Ja, oké. Okay. En het overige gedeelte van appel wordt dan weggegooid. Oh ja. Zonde, ja. Varkensvoer of zo? Ja, kan, ja. Vroeger rechten en zo wordt ook wel gebruikt. Heb je ook nog steeds je krantenwijk tempera? Ja, ja. Oh, mooi. Wacht vannacht weer, hè, dus. Vannacht? Wat? Ja. Oh. Hoe groot is die wijk wel niet voor jou, van jou? 2,5 uur, bijna. Vroeg. Ga je nou dat elke dag een stukje sneller of dat niet? Nee. Oh. Ja, de eerste keer doe je er wat langer op. Ik denk 3,5 uur bezig geweest omdat je alle huizen nog moet bekijken. Ja. Na 2,5 uur op. Toen was het wel klaar. Ja. Maar ik sta om 3 uur s'nachts op, hè, dus. Tijden meer, joh. 6 dagen in de week, hè. Oh. Kan ik niet. Heb je dan wel gewoon zeg maar normaal loon als wat iemand verdient die 8 uur op een dag werkt, of? Misschien bijna net zoveel iemand als minimumloon, zeg maar. Ja. Die 48 uur per week werkt. Nog 4 weken. Oh. Die bijna zoveel in de maand. Dus wij hoeven ons geen zorgen te maken dat je s'avonds eten krijgt. Ik ga gewoon bij de buurvrouw zitten. Oh ja, kan. Oh, dan dat kan ook. Alleen voor het eten of? Tuurlijk, als zij gebouwtje maar wel. Ja, oké. Okay. Ja, okay. Als zij stamppot andijven eten, dan ga je er niet bij zitten, zeg maar. Nee, dus, daar sla ik het over. Ja, oké. Okay. Mooi nou trucken met je mooie Volvo FH16. Oh, dat zou best kunnen, jongen. Ik weet niet wat vreemd is. Ja, ik weet dat Volvo is, maar daar blijft het ook bij. Welkom bij William, lekker bent, jongen.
zag net even dat, maar dan heet het weg. Ja, wij rijden door, hè? Ja, nee, ik heb Gaming for Life vast, die zag net in de tap. Oh ja, maar goed, die wil je ook niet zien. Ja, mij zag je net in de tap, zei je. Nee, nu niet meer, ondertussen. Wow, ja, la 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 la, gehaktbald. Gewoon Lars, dankjewel voor jouw 1 euro gedraaid. Zij zo la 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 gehaktbal. Dankjewel jongen. Dikke hype dit tijdje was voor gewoon Lars 1998. Dankjewel jongen. Haak hem wel. Als jij binnen doorrijdt, dan ben je niet sneller volgens mij of wel? Misschien ook niet. Nee. Dit is de route die werd aangewezen. Ja, ik heb net gewoon een waypoint in Groningen gezet en ben, die heb ik gereden nou. Ik weet niet jong. Ik volg gewoon Naffi. Je volgt Saskia. Wie is dat? Tom. Huh? Tom, Saskia. Hallo Saskia! Maar hoe oud is Saskia dan? 46. Ja, dat heb ik nooit gevraagd. Dan moet je een keer zelf vragen. Saskia, hoe oud ben je? 46. 46 hoorde ik net. Gezellig. Ik zat in Zidam zo weer uit. Ja, maar ik ben net vol gecrashed, dus. Nou. Hype. Ah, die Volvo wil ook wel, hoor. Een moeite. We gaan het laatste stukje even 90, jongens. Rijden we nu door het mooie Rotterdam heen. Rotterdam. En we gaan richting... Tim, welkom. Lekker bent, jongen. Hallo. Je zou nog even een rikje met die prachtige Scania van je rijden. Ja, gaan we zo doen in Groningen. Kom de spookrijder aan, kijk uit. Is weer zo. Ik sta al helemaal voor Groningen. Hoe dan? Dan? Een speedhack. Nee, trailer. Trailer was het op schuim, dan ga ik niet meer verder rijden. 20%? 50%. Oh. Geen schade. Geen trailer. Oh, ik zal wel schade hebben. Ja, 7%. Doet en als dan mensen voorrijden met lek. BNZ-transport, ken je dat? Hè? BNZ-transport? Nee. Ik kan Nederlands. ZZ ken ik wel, dat is van Verbeek. Verbeek is met admin gestopt, hè? Oh ja? Hij is er helemaal klaar mee, ja. Nee, hier staat DZ-transport. Oh, DZ? Oh, die ken ik wel. Ik dacht dat hij TZ. Nee, DNZ. Nou, volgens mij wel.
Goeie oud, zou je mijn software logo willen kopen? Ben jij die goed, Thijs? Ben jij die goed? Pluk hem wel weer van de website af. Zou je mijn logo willen? Hij heeft de logo geverfd of ik even wil gaan kopen. 50 cent, stuur maar op. Maak je ook nog winst ook? Hold up, joh. Goedemorgen jongen, welkom. Stoppen. Weet je dat echt? Ja, tuurlijk. 50 cent, meer heb ik er niet voor over. Ja, 10 cent doen we. Dat wordt afgeronden naar 5 cent. 5 cent, ja? Korfbal? Is korfbal niet dat, dat die sport met die gemengde teams? Meisjes en jongens bij elkaar of wat doe ik voor sport? Ik sport niet. Ik heb vroeger op judo gezeten. Ik ben een paar jaar naar de fitnessschool geweest, maar ik doe geen sport meer. Nou, dan hou ik hem liever, gelukkig. Joris zit op volleybal. Korfbal, ja, lijkt me op zich wel mooi. Dan hou ik hem liever. Goed zo, jongen. Zou ik streamchat moderator mogen zijn? Hoe wordt het? Onmogelijk. Nee, dat kan niet. Waar gaan jullie nemen? Het is onderweg naar Groningen. Het is warm, jongens. Warm. Daar moet ik staan. Geen last van. Ja, dat heb ik niet, jongen. Dan hoort ze allemaal wat ik hier zeg. Gaan ze allemaal met elkaar over de buurt-app en dan wat doet die jongen allemaal? Oh my god. Wat? Ja. Moest je weer even snel uitwijken? Even een snelle stuurbeweging? Nee, ik weet niet wat iemand deed, maar... Hij dacht van, ik zal even... Goeie avond, Aaron Lam. Omdraaien. Hoe is dat wat goed heb, Bjorn? Goed, hè? En dan met lastenbouw. Ja, de auto staat vol, hè, Thijs? De auto staat vol. Dat wist ik wel. Dat is jammer. Ben jij er morgen wel tijd? Dat vind ik helemaal jammer. Als jij er wel bent en ik kan niet komen. Maar ik beloof jullie. Hè, wij trucken zonder elkaar. Hè? Trek. Dat is voor die halve boeren. Hè? Kalm aan. Hè? Dat is vooral voor die halve boeren. Truckstar. Ben ik hem wel. Dan heb ik ook een auto. Zodra Tuxar is geweest ben ik 18. 21 juli ben ik 18. Kom loop ik nog. Dan komt ergens in Eindhoven komt nog zo'n truck day. Ik wil zoveel mogelijk truck shows. Of ja, weet ik veel. Ja, dat gat ja. maar ik wil zoveel... Dat is bij mij een half uur vandaan, joh. Ja, dat bedoel ik. Dat zoveel mogelijk truck shows wil ik wel gaan afgaan, zeg maar. Dat lijkt me wel mooi. Moet ik even kijken waar ik dat kan vinden allemaal op internet. Als ik tijd heb, dan wil ik daar wel graag heen. Als ik een auto heb, weet je, dan kan ik naar veel meer dingen toe gaan. Dat is veel makkelijker. Iets kan ook. Ja. Hey, je doet al iets langer op. Maar goed, zou jij zelf gaan fietsen van Groningen naar Eindhoven voor een truck show? Nee, ik ben gek enkel niet. Ik ook niet. Beetje te ver, hoor. Oei. Hallo Richard, welkom. Ik moet niet zeggen dat het niet kan. Want het kan wel. Het kan wel, maar... Alleen, je doet er iets langer op. Sorry, het is direct een goede fitness. Je deed toch trainen, nou? Ik weet ook niet wat ik doe trouwens dan. Ik heb ooit Edelstein 1 gespeeld, ja. Kutspel, leuk spel. Als ik World of Trucks wil downloaden, kan ik niet inloggen op registreren. En World of Trucks kun je niet downloaden, klopt. Onmogelijk, dat is een site. Terwijl ik wel ETS 2 heb op Steam. World of Trucks is a site, die kan je niet downloaden. Weet je voor die externe vracht is dat eigenlijk. Ja, maar ja, je kan de foto's op plaatsen en sommige eventen, hè? Hey. Ja. Ja. En er is nou ook een event toch bezig met die racing. Ja.
7 rijen. Nog 7? Ja. Ik heb ze al. Zeker niet. Val of zo. Waar wil je dat ik dingen gaan verzamelen? Ik heet Thomas, jij heet Thomas. Oh, mooi. Een mooie naam, hè? Waar we gaan verzamelen. Ja. Bij de boerderij. Bij. Oh, bitch. Tempra, jij hebt toch ook GTA 5? Ja. Zullen we straks nog even GTA 5 gaan doen? Kan nog. Mooi. Ik doe ook even lekker mee. Ja, doe jij ook even lekker mee. Maar ik kan niet mee. En dan kan alle kijkers die ook GTA 5 hebben, dan gaan we even naar Twitch. Gaan we dat even op Twitch doen. Gaan we met z'n allen even GTA 5 gaan we een beetje racen. Dat lijkt me wel een keer leuk. We hebben al een tijdje geen GTA meer gedaan. Gaan we met z'n allen racen. Wat doe jij? Wat denk je, motor te werken? En dan zei ik over andere mensen, ongelooflijk. Ja, ik heb toch damage gereden. Ja, maasje. Zo, er gaat ook even iemand over rood zitten zien. Hè? Dat stuurde hij zo het grasveld. Meen je niet? Jij dus. Hallo. Ik denk al van, waar gaat die heen? Je neemt toch een shotgun. Ik word ook gevolgd door iemand. Waarom denk je dat ik de stream even op intermission zet? Als niemand dat maar heeft gefilmd van mijn vader. Nou, dat is dan jammer, jongen. Dat maakt me niks uit. Ja. Dan kan je nog zeggen, ja, maar kijk de stream, dan was ik zat niet eens in game. Wat denk je nou, weet je het? Nee, maar luister, weet je, als je daarvoor geband zou worden, ik ben niemand tot last, wat is het probleem? Ik ben daar tot niemand tot last, waarom zou de admin je daarvoor bannen? Weet je, dan is een admin gewoon echt zwaar ongesteld en heeft een admin echt even serieus toch, dan hebben ze echt hun dag niet hoor. Als ze je gaan bannen omdat je een stukje van een snelweg naar een andere weg of rood gaat rijden. Waar je niemand tot last bent. Er kan niks fout gaan. Ik kan alleen over een heuveltje in het gras kan ik een beetje crashen. Maar goed, dat is dan mijn eigen schuld. Weet je, heb ik zelf een beetje schade. Maar alsnog, ik ben niemand tot last. Ik deed het volledig verantwoord. Ja, la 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 la. Perry, hey. Perry, welkom terug, joh. Dankjewel voor je 3 euro donatie. En zeg, hey, ik ben er weer. Perry, onze bitchman. Welkom, leuk je er bent, joh. Gezellig. Dikke hype in de chat voor Perry, dankjewel. Perry. Perry, het vogelbekdier. Even lekker rijden, jongens. Net goed, gaming for life. Ik zag hem al aankomen. Ik denk, oh, kan wel. Hallo DZ, ZZ. Oh, ik moet hem hier in parkeren, joh. Dat is het punt waarom ik dus nooit moet streamen. Oh, ik heb hier nog niet eens het huisje. Een garage. Garage, ja, zo. Ken ik deze jongens? Dikkie 28, die naam komt wel bekend voor me, die andere jongens ken ik niet. Ja. Deze keer was dit alles, want deze maand is bijna het geld op. Jongen, jij moet zuinig op je geld doen. Zuinig met je geld opgaan. Rustig met je geld, weet ik veel, goed geneden dan zo, denk ik wel. Je moet rustig met je geld opgaan, jongen. Gewoon zuinig. Zo, ik ga me hier toch even op zijn kantje. Kort een van de pol. Pakken we er even een S-serie, jongens. Dankjewel weer dreeren, jongen. Duur dat maar even, jong. Duur dat maar even. Duur dat maar even, jong.
Ja hoor, ja. Ja hoor, ja. Dan begint die nou ook een zanger te worden. Oeh. Warm, hè? Po. Ja, maar ik zie een of andere trailer in mijn spiegel. Dat is ook niet irritant. We gaan naar Christian's zat met melkpoeder. Nee, we gaan naar Aalborg met een tractor, jongens. Aalborg. Trekker. Oh, ik moet nog even de bot aanpassen, jongens. Wacht even. Aalborg. When you all look through the storm. Aalborg, zei je? Ja. Een trekker. Een dikke trekker. Ja? Ja. Then let's go pakken. Ja, la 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 la. Gehaktbal. Perry is arm. Perry, dankjewel voor je 3 euro donatie. Hij zegt, dit is alles. En ik weet dat ik zuinig moet zijn, maar als ik het over heb, kan het. Ja, oké, als je het over hebt, kan wel. Maar als je zegt, mijn geld is bijna op, dan zeg ik van, yo, hou je geld zelf en doneer het niet aan NL trucken, want ja. Wees zuinig op je geld. Dankjewel voor je nogmaals 3 euro en 6 euro alweer in totaal, jongens. Perry, lekker bezig, jongen. Dankjewel. We gaan even deze garage upgraden. Gaan we even die trailer pakken. Je hebt 5 bands. En bij de 6 heb je een permanentje. Weet je dat? Ja. Maar ik heb wel meer hoor. Zal ik ze even voor je optellen, jongen? Even kijken hoor. Maar ik heb wel meer hoor. Oh, kom maar zo. Zal ik ze even voor je optellen, jongen? Even kijken hoor. Maar ik heb wel meer hoor. Kom eens. Zo. Oké, okay, nice. Oh, maar... Ik ga ze wel eventjes voor je tellen, ja? Even kijken hoor. Ik heb er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En dan is die ene... Was voor intentional wrong side driving, disrespectful driving. Dat was van 3 december 2014. Dat was... Even kijken hoor, serieus waar hè, dat was 20 minuten dat ik, een half uurtje was ik geband. Van 3 december 1948 tot 3 december 20:18. 2014 was dat nog. Toen van 17 februari tot 18 februari was 1 dag voor Ben voor overtaking at Europoort. Oh ja. Damoes, wil je achtergrondgeluid fixen? Ja, wacht even. Nou, doe nu maar. Toen ben ik een keer geband voor insulting. Toen schold ik een pol of een pol die schold mij uit voor idiot. Toen schold ik terug voor idiot. Die pol had mij gereport. Ik had een ban. En die ban die was toen voor 3 dagen. En toen heb ik hem teruggereport en die jongen is toen ook geband. Toen van 17 mei ben ik voor even kijken voor 6 uurtjes geband voor insulting. Weer een pol uitgescholden voor idiot. Toen van 29 augustus 2015 tot 1 september voor reckless driving, blocking in Rotterdam. Jammer dat er geen video meer van is. Toen was ik aan het inhalen in Rotterdam, mocht niet. Toen ben ik voor een maand geband van 13 februari 2016 tot 13 maart 2016. Omdat ik aan het inhalen was op ATS was het toen die tijd... Want toen op YouTube schold er mij iemand uit. En toen ging die jongen op Altap ging ik die een ban geven. Zoiets. En toen kwam ik terug in mijn game. En toen zat ik op de verkeerde baan van de weg. En toen reed er iemand. Toen was ik de lul. Toen ben ik 12 juni vorig jaar ben ik geband. Omdat ik half op de weg stond in Frankrijk. Volgens mij was het een Nantes. Stond ik half op de stoep, half op de weg. En toen was er een kijker die vond het nodig om mij te reporten voor blocking. Toen ben ik 2 dagen geband voor blocking. Dat zag ik een week later pas. Omdat ik toen bezig was met een stageverslag. Toen ben ik van 10 december tot 17 december, afgelopen december 2017, ben ik geband
voor 1 week. Omdat wij toen in die 12 uur stream in die tunnel in Italië bij Parma elkaar zaten in te halen. Ben ik de enige van die groep 20 van 20 truckers ben ik voor 1 week geband. Omdat ik aan het klooien was. Omdat we daar aan het blokken waren eigenlijk gewoon. En aan het einde van de weg zaten we te klooien. En dan ben ik uiteindelijk voor de reason intentional ramming ben ik geband. En dan ben ik nog van 17 maart tot 19 maart dit jaar ben ik nog geband. Omdat ik toen in Engeland een beetje naar de andere baan ging, gelijk weer terugsturen. En toen ik weer terug was op mijn baan, werd ik gebeukt. Maar die admin die zag dat als dat ik weer fout was. Hè? En daar heb ik ook nooit sorry van gehoord, meneer admin. Dus als ik jou tegenkom in Eurotruck, dan zeg ik niet hello admin. Maar dan denk ik van die bestaat niet, zeg maar. Nee, daar zeg ik nooit weer een goed woord tegen. Want die heeft nooit sorry tegen mij gezegd. En ik ben daar wel een paar uur voor geband geweest. En we waren toen bezig met een livestream. We zouden toen van Engeland naar Italië rijden. En toen ben ik de livestream aangestapt omdat we toch geband waren. Ik hoor nog steeds achtergrondgeluid bij iemand. Zou iemand het willen fixen, dan moet ik de alcohol power gaan afpakken. Dat is allemaal weer extreem veel werk. Ik hoor het al, er zit geen kans meer op admin in. Huh? Ik hoor het al, er zit geen kans op admin meer in. Nee, maar het zou ik ook niet eens willen, man. Voor wat voor redenen je nou al mensen moet bannen op truck SMP? Daar zou ik niet eens admin willen zijn, man. Dan kun je ook gaan vragen aan de mensen, willen jullie mij gaan haten? Want ja. Al niet geband geweest, joh. Huh? Ik ben helemaal nog niet geband geweest. Nee, maar goed. Het is mooi als je livestreamer bent, je bent heel veel live. Als je dan één keer naar de chat kijkt en je stuurt de verkeerde kant, dan ben je de lul. Bij 6 mails word je toch report? Ja, 6 in een jaar, maar dit is verdeeld over 3-4 jaar. Even een stuk vooruit rijden. Ik ga op de snelweg langs de kant, dus... Maar fouten maken is menselijk, maar dat in Truck SMP, hè, als je een fout maakt, dat is niet menselijk, dat is gewoon een ban, zeg maar. Maar ja, dat is jammer. Weet je, op GTA word je geband als jij geld gaat hacken, maar dat doe je bewust. Dat is je eigen keuze, maar als ik nou per ongeluk een stuurfout maak, of weet ik veel wat. Zeg dat als mijn Windows wil updaten. En die zou al tap doen en op dat moment rijdt er iemand achter mij die recording aan heeft. Die klapt volledig op mij. Word ik geband voor blocking, let maar op. Pas daarmee op, kun je niks aan doen. Kies je computer voor, maar ja, hè? Ja, maakt die admins, maakt natuurlijk niks uit. Die hebben weer een ban bij hun scoren. Als je event binnen een middag hebt afgemaakt, is netjes toch? Ja. Ik heb volgens mij een paar dagen over gedaan. Nou, genoeg gezeikt, anders word ik straks nog geband voor het zeiken over de admins. Alleen, er zijn ook heel veel, hè? Heel veel goede admins, zeg maar. Smokey, dat is mijn vriend. Verbeek. Dat was mijn grote vriend al voordat hij admin was. DGC was het toen die de tijd. Nou, laten we maar rijden dan. We hebben nog meer. We hadden ook altijd een Turk. Even zijn naam kwijt, maar die is gestopt. Een Duitser hadden we volgens mij ook nog. Osgur was dat, ja. Osgur was ook onze vriend. Ja. Osgur, hey. Hallo Turkisch friend. Alleen die is gestopt. Of eruit getapt, dat weten we niet. Je komt nou via de snelweg, hè? Oké, hè. We gaan Thomas heel later. Hey Thomas, je komt via de snelweg zo, of niet? Ja. Oh my god, wie knalt er nou weer achter op mij? Ik weet niet, maar ik vind Scania toch lekkerder rijden dan zo'n Volvo, hoor. Ik ga weer voor de fijne avond. Succes met schiemen en tot de volgende. Hey, laat eens Thijs. Tot de volgende keer, jongen. Ja, de volgende keer. Hé, voorop, Mark. Ja, ik rij voorop. Oh. Ik ga weer gas geven, man.
jij. Ja, bijvoorbeeld hier bij Groningen. Dan kun jij een bochtje maken en dan kun je hier off-road gaan rijden. Moet je natuurlijk niet gaan doen, want dan ben je de lul. Maar dat hebben we een paar jaar geleden konden we dat dan doen. Ik denk dat het tegenwoordig wel ook geband. Dan kan je gewoon even een baantje extra pakken. En ik heb er één like voor mij. Dankjewel jongen, we hebben al 115 likes. Super tof, dankjewel. Dat is Hero, hier. Hier kun je achterlangs rijden en dan als je dan zo weer verder rijdt. Dan kun je hier helemaal rijden tot die tunnel. Tot de Ems-tunnel zeg maar. Wat? Meen je deze? Buitenlanders. Gaan we hier nou serieus? Ja, die rijdt tegen mij aan hoor. Ja, en hij rent nu af. Oh, wacht. Volgens mij gaat hij... Ja. Gek! Ja, ik kan nu ook niks doen. Doet hij het weer? Ja, dat is helemaal weer half waar. En was hij nu weg geweest? Ja, het al was 30-50. Ja. Oeps. Iedereen zit er wel op dit moment. Kijk hier, hoor. 3053, die tijd bestaat nog niet, hè? Misschien wel ooit in de toekomst, maar. Ja, oké. Geeft niks. Maar... Als je 2016 5 bands hebt en nu niet, nee, dan word je nu niet permanent. Ze staan ook op je profiel met een geel bolletje ervoor. En als ze het groen bolletje zijn, dan zijn ze zeg maar nog actief. En als ze geel zijn, is het langer dan een jaar geleden. Dus daar word je niet voor geband. Ook wat zijn, dan heb je er al 5 staan en dan krijg je 6 daarna in 2-3 jaar of zo. Ja, dat zou jammer zijn. Dus ze nou op het duur ook weg laten gaan of zo, dat zou mooi zijn. Wat vind je van de Scania L? Dat vind ik een lelijk ding. Zo laag toch? Ja. Leuk. Hoe ben jij aan het rijden, joh? 90. Wat dan? Kom je niet binnen. En dat ik kans. Bij jou. Meen je niet? Ik zweet me echt helemaal kapot, joh. Het leven van een streamer. Het leven van de streamer is warm, heel warm. Ja, maar ik ben gewoon hot, dus ja, daar kan jij niks aan doen. Wel. Kun je even doen? Kant. Ook als die bijhouden. Nee, ik rij 90. Kom mee rijden. Ik rij helemaal achteraan, volgens mij met nog iemand achter mij, dus. Ik ga wel even 85. Ik ga hoger hoor, op de ventilator. Jacco's wereld, hey, dankjewel voor jou meneer jongen. Ik zweet me helemaal kapot. Ik kan mijn raam niet openzetten, anders zijn een paar jaar de muziek. Ja? Ja, achter op het veld, hè. Oh, poei. Is dat ook echt, heb je het nou al de hele dag over, hè, over die muziek? Is dat nou echt enige evenement per jaar dat er een keer lawaai bij jullie is? Ja, zoiets. Ja, zie je ook, hoor. Bedrijvenvoetbal hier altijd, dan is het altijd... Even één zaterdagavond lawaai en voor de rest is het allemaal rustig. Nou, hier is het direct 3 dagen, dat is punt. Gewoon van 1 uur, tot 1 uur zeg maar, dan tot 2 uur en tot 3 uur de laatste dag. Maar ja, als je dan vroeg moet werken of zo, dat soort dingen dan... Ja, dan moet je dan ook maar een keer voor lief nemen hoor.
Hey. Hallo. Ze mogen over... Als je die bas met Rutte rijdt vannacht, dan vind ik alles best. Dan kan ik slapen. Ja, maar je hoeft morgen niet te werken. Ik wel. Ja, oké. Okay. Daar kennen mensen geen rekening mee houden dat jij op het weekend gaat werken. Wisselende momenten, hè? Vind je niet dat je in de cabine meer knopjes kan bedienen? Nee, dat kan niet. Wat maar. Jorik rijdt niet achteraan hoor. Oh, hoe die hem ook heet. Een recording achter bij zijn naam. Wat dan? Rijdt niet achter mij. Nee. Tempra rijdt achteraan. Is het achter mij of achter ik? Mij volgens mij. Oh. Mij volgens mij. Ja. Ja, dat is dom. Dat is dom, dan sta je in de vangrail, hè? Ja, hè? Maar inhalen en verkeerd sturen. Ja. Ja. Thomas, denk je dat als er geen 7K mods waren, dat een deel van 1-2 spelers en blut waren? Ik heb toch ook geen 7K mods? Daarvoor zeg ik, installeer Cheat Engine. Dat ze Germany gaan fixen, dat is alweer oud nieuws, ja. Al mooi wezen als Nederland nou ook eens een keer heel kreden. Ja. Zijn misschien klein, maar... Ja, jong. Nederlands Luxemburg gaat als laatste dan, hoor. Ja, sowieso. Wordt nog wat met dat van Rusland, joh. Wat? Heb je dat niet meegekregen dan? Nieuws. Ik hoef geen nieuws te horen op de stream. Nee. Ik ben weer groetjes, Tigo. Hallo, Tigo. Ik ben voorbij Amsterdam, ja, allang. Allang. Ik denk het wel nou, nee, nogmaals. Wij hebben ook geen 7K mods. En ik denk dat 9 van de 10 mensen hier op Teamspeak dat niet eens hebben. Want wij maken al zelf een profiel aan. Wij doen eerst een paar trainingjes, dan pakken we Cheat Engine erbij. En dan cheaten wij geld en dan maken we onze eigen vrachtwagens. Hier, om een account voor iemand anders te installeren, dat is een skere manier. Kan je ook doen, maar dat is een skere manier. Je kunt veel beter zelf gewoon je levels omhoog gooien, geld cheaten, dat is veel mooier. Heb je eigen account, je eigen naam, je eigen alles. Ja. Inderdaad, losse trucks achteraan. En leek trucks ook. Met trailer of zonder trailer. Maar ik doe ook mee met Ford of met GTA straks. Nope, I'm banned. Echt? Yep. Ik zat blijkbaar vannacht ben ik pas geband. Pas. Ik zat er vannacht niet eens achter. Dat is het allereerste. Ik zal eens moeten kijken of ik ben geband dus. Ben je serieus? Ja, ik ben voor een maandje geband. Oh, dan ga ik even op mijn mail kijken. En je reden? Er staat gewoon geband voor social, voor hacking. Oh, ja. Ik heb... Kijk, Spekkie hoor, ze heeft het door. Ik heb geen mailtjes gehad. Ik kan het nu niet checken als ik dat nu doe. Jorik achteraan. Nee, maar mijn levels zijn toen omhoog gegooid, hè. Dus ik hou Maarten ook nog steeds vast als ze zo'n banronde doen. Ik denk dat ik ook nog een keer aan de beurt ben.
Want er is toen in mijn stream vorig jaar, niet paas stream van mij vorig jaar, dus mijn tweede account al, heeft iemand mijn level zo mogen gooien en daar was ik echt niet blij mee. Dus ik ben nu nog steeds als dat dodelijk een keer geband wordt. Nou, en dat heb ik dus nu meegemaakt, want ik ben niet bang geweest. Mijn levels zijn ook verdomd hoog, dus... Ach, ik gooi ze zo weer omhoog, wat voor mij geflikker. Huh. Ja, ik gooi hem tenminste, ik ga hem wel weer terug laten zetten naar het level wat ik had. Origineel, hè, niet door GTA. Ja. Hm? Ik zit level 350 of zo. Ja, ik zat 650. Legit. Nee, niet legit. Oh. Natuurlijk. Die heb ik erbij, heeft iemand bij gevierd. Ik kreeg hier een keer bij. Nou, dankjewel. Godsamme. En dat geld, ja, oké. Wel wat geld, hè. Maar, Ik heb 100 miljoen. Ik begin nu... Maar dat heb ik gratis, heb ik allemaal verdiend. Ja. Ik krijg 1,25 euro. Hm? Krijg ik weer als startersbedrag, omdat ik ben krijgen terug in ieder geval. Omdat je geband bent geweest? Ja. Echt? Ja, dat kan je zien, hè, bij je social club. Kan je zien hoe, dan kan je zien hoe je save games en alles is. En kan je ook zien hoe ver je poppetje qua dingetjes zijn en zo. Oh. En dat stond er bij mij een startbedrag van dat. Oh. Geeft niks. Damus, jij gaat wel meedoen, hè? Ja. Mooi. Maar ik heb al even een binnen gewacht. Ze hebben toch geen bewijs. Natuurlijk wel. Nou ja, als ze me een video sturen, maar anders niet. Maar zij kunnen het in het systeem wel zien wat jij naast GTA aanzet. Maar natuurlijk niet. Tuurlijk wel, ze kunnen zien wat jij in hun service doet. Aanzet, ja, maar dat is prachtig. Je eigen computer niet scannen. Nou, ze mogen de game zelf. Doe ik Facebook ook, toch? Mag ook niet. Klopt, maar daarom zijn die privacy-redenen tegenwoordig aan het uitbreiden. Ja, hol op jongen, al die kutmailtjes. Gadverdamme. Ja, we zouden toch niet schelden? Nee, maar dit mag geven. Oké. Ja, al die mailtjes van overal waar ik ooit geregistreerd ben. Och. Kruidvat.nl, ik denk, wat is dat dan? Bedankt. Ja, blijkbaar wel. Ik heb zo'n klantenpas voor de Kruidvat. Ik weet niet waarom. Zo vroeg wel voor de soepjes zijn geweest, maar hè? Huh? Ja, tuurlijk. Ik zal niet ergens anders voor wezen. Mooi. Nee, tampons gebruik ik niet, dus Nou, ik ben wel heel erg naar de vrouwen toe, of niet? Hè? Ik ben wel heel erg naar de vrouwen toe, hè? Met het meegeven. Zo. Ah. Zeg, ze hebben je vrouwelijke kuikens en die zitten... Nou, dan begint het weer. Is toch geen belediging? Nou. Nee, dat is geen belediging. Hoezo? Niet, hoezo is dat een belediging? Nee. Ik denk dat ze dat niet zo fijn vinden. Ja, dan vinden ze dat niet fijn. Dus als ik zeg tampon, dan beledig ik alle vrouwen. Ja, best goed. Nee. Mooi. Doe ik niet. Heb ik alleen mijn biologie dat vrouwen elke maand ongesteld moeten worden. Ja, nou. En dat een tampon daarbij kan helpen. Of zo. Ik weet niet precies waarom ze tampon gebruiken. Daar heb ik niet naar geluisterd, maar... Ah, ja, toen zat ik al van... Ah! Oh, heb je toch al een keer getest dan? Wat? Nee, ik hoor nee, daar heb ik in groep 8 gehad, hè? Ja, oké. Groep 8. Ja. Mevrouw, mogen wij een seksuele voorlichting? Of een juf als het juf? Nou, er staat ook één op de weg, joh. Huh? Maar dat is helemaal niet. Dingen zijn helemaal geen dingen over grapjes te maken. Het is gewoon bloedserieus. Oh, sorry. Nee. Nee, dat zei ik er niet om. Nee, dat zei ik er niet om. Nee. Ik zeg niks meer. Ik zeg helemaal niks meer. Oeh. Ja, zeg me niks meer. Hey. Ja. Zeg maar niets meer. Nee, het is verstandig, denk ik. Nee, maar... Ja, dat van dat bloed serieus zat was niet... Nee, maar ik zat nog maar... Heb ik niet gezegd. Bedoelt ze dat ook niet expres nee, of zo? Nee, dat zei ik echt niet. Woordkeuze. De verkeerde woordkeuze. Dat
dat was net zoals die politieagent van... Maar, luister. Ik weet niet meer. Ja. Houd er maar gewoon over op. Heet vrouwen gebruiken tampons en al dat soort dingen. En maatverband. Ja. Ja. Of hoe mijn moeke het zegt, kutlaap. Dat is dan weer zoiets chronisch. Oh, weer. Condomen, een lullenbutske. Of een pietje. Gewoon pietje erom, ja. Een puddy eromheen. Ja, veel goedkoper, krijg je veel meer rollen. Een puddy eromheen. Ah, elastiekje erin bij, hoppa. Nou, nee, ik heb ooit een keer mijn vinger tussen de deur gehad, dus de autodeur, dat ik de autodeur, dat ik die hendel weer moest aantrekken. Zo ver dicht zat die al, dus dat was echt geen fijn gevoel. En dat deed zoveel pijn, dat als ik ook maar iets per ongeluk aanraakte met die vinger, met die hele vinger, dat was... Kijk welke nagel het was hoor. Volgens mij was het op mijn linker wijsvinger. Toen kreeg ik er zo'n verbandje omheen met de touwtjes die je dan aan je pols vastknoopt. En toen zei mijn achterbuurman, hé, het is een lulle mutske om die vinger zit. Ja, je hebt tegenwoordig, dat noemen we dan op het werk, zo van die vingercondomes, joh. Maar, wezenlijk. Maar luister, weet je, ongesteldheid, hè, dat is gewoon heel normaal. Ik heb in het ziekenhuis heb ik gewerkt, vakantiewerk gedaan, en ik heb daar heel lang stage gelopen. Ik ga daar van zomer weer één week heen. Vakantiewerk te doen. Mm-hmm. Daar heb je scopen, hè? En scopen zijn cameraatjes, slangen. Ja, dat is veel viezer dan ongesteldheid, denk ik. Ja, omdat in je... Nee, ja, oké, laat me maar niet... Ja, er zijn 4 verschillende slangetjes, dus... Ja. Ja. Je hebt de kleine, je hebt de grote. Ja. Je hebt er een voor... in de verkeer... Nee. Het gaat allemaal in verkeerde gaten, hoor. Ik weet niet. Nou ja... Maar weet je, dat is gewoon ook heel normaal. En toen ik daar in het ziekenhuis was, weet je, dan vraag ik van, waarvoor zijn die slangen en wat kun je er allemaal mee doen? En dan lieten ze dat ze allemaal zien, weet je, dat... Nee, maar dat... Nee, maar luister, daar krijgen we hele serieuze antwoorden op. Het is niet dat ze dan een beetje dom verlegen zitten lachen, maar die mensen hebben er echt voor gestudeerd, hoe je die dingen gewoon schoon moet maken en alles. Die mensen hebben daarvoor gestudeerd, die leggen dat allemaal serieus aan mij uit. En ik vond dat ook interessant om te weten. Zoals katheters en zo. Ik wist niet hoe een katheter eruit zat. Nou, weet ik wel hoe een katheter eruit ziet. Daar zat wat op de weg. Durfde ik niet overheen te rijden. Ja, ik rijd er gewoon pas overheen. Jongen, dat zijn allemaal doodnormale onderwerpen. Tuurlijk, maar hè, voor hier. Hè? Maar voor hier. Ja, ook! Ook! Hoe jong? Wie is de jongste in het chat? 9 jaar? Nou, oh ja, 9 is een beetje jong. Tempra is sowieso de jongste. Tempra is hier. Ja, ik Tempra is 43, dus ik weet niet. Ja, daarom zeg ik het ook. Hij klonk al veel ouder dan ik dacht. 43 toch, Tempra? Doe het maar 10 jaar minder. 23. Ja, 33. Oh, ja, ik kan niet rekenen, sorry. Ja, dat was. Ja, maar we zijn wel achtergekomen. Waar dan? Je hebt 10 jaar er niet vanaf kan halen. Hij was doof en verstond 20. Oh, dat is echt warm, jongen. Ja. Komt door de hitte. Dat je ventilator. Oh. Ik hoor hem niet blazen. Die staat er op standje 3. Nou, dan moet je hem over standje 69 zetten. En die zit er niet op. Oh. Alleen een standje 0, dus dat die uit, standje 1, standje 2, standje 3. Als zo'n ouderwets ding, zeg maar. Ja. Oh. Misschien een airco aanschaffen. Een Tronic. Airco. Maar dat ding hebben we misschien al wel 10 jaar of zo, weet ik veel. Ja. Dat ding is al bijna antiek, man. En bij hem ook nog zo'n antiek ding. Maar als het echt moet buiten is, dan moet je die wel. Wat voor werk doet jouw moeder, Mark? Niet. Werkloos? Nou ja, kan. Vanwege ons kan dat niet. Oh. Boertje, zeg maar. Oh. Dat gaat ergens in de regio naar een aparte school. Oh. En, moet 24/7 bereikbaar zijn. Oh. En mijn vader werkt wel uiteindelijk wel.
Oh. Oké, okay. En jij ook? Ja. Oh. 5 dagen in de week. Maar je moeder moet ook een beetje voor jou zorgen natuurlijk. Ik doe alles zelf in de week. Ja. Ja, serieus. Dat hebben we gehoord. Mark, ruim die rommel nou eens een keer op, man. Gadverdere. Hele douchelig weer vol met al die kleren die zout. Ah ja, meiden. Ruim die rommel nou een keer op, man. Ik ben net wijf. De kleren liggen overal. Echt? Oh ja, dat doe ik ochtends ook, hoor. Als ik wakker word, jongen. Onderbroekjes, alles in de douche. Alles. Niet in de douche, wel, maar... Jawel. Maar op mijn slaapkamer niet, dat moet schoon wezen. Dat allemaal zijn Jesse, welkom, lekker bent. Waar rij je? Alborg, maar hierna gaan we stoppen, gaan we weer GTA doen op Twitch. Ja, ik ben ook een beetje een bobbouwer in mijn slaapkamer, hè. Alles moet perfect zijn en nou, nu heb ik weer een hangend bureau. En dan nou, vind ik dat weer niks en ook ook wat anders. En wat voor bureau? Een hangend bureau. Heb je hem in een muur of zo? Ja, gewoon aan de muur en dan mijn beeldscherm, zeg maar een frame erachter en dan hangen mijn beeldscherm ook. Gewoon een ledstripje erover en zo. Ja, oh. Maar ik heb geen hangen, ik heb gewoon een hoekbureau hier staan. Wat voor school doe jij dan, Mark? Ik, wat voor school? Ik ga niet eens meer naar school nu. Oh nee. Ik heb examens gehad, hè? Ja. Er zitten ook twee jongens bij ons nu, die hebben de examens gedaan. Maar die jongens die willen 6 dagen in de week werken. Ik zeg eens tegen die jongens, ik zeg van, en hoe denk je er nu over na 4 dagen? Ga je nog een keer op zaterdag werken? Nou, denk ik het niet. Nee, tuurlijk niet. Dat is heel leuk als je op school zit. Ja, ik wil zeg 6 dagen werken, lekker geld verdienen. Maar goed, als jij aan het werk bent, jongen, dan is 5 dagen genoeg. Dat is echt van, nee, yeah. Maar net zeg, ik werk 2 dagen op de boerderij en 3 dagen in de horeca. Nou, dan word je echt vermoeid dan. Ja. En die 6e dag, als ze dan vragen van, zou je nog alsjeblieft een dagje kunnen, nou, dan zeg ik ja, best. Maar niet vanaf zo laat. Dan moet ik eerst even uitslapen. In de zomervakantie, als ze aan mij vragen van Thomas, in de vakantie ben je vrij van school, ben je op vrijdag gekomen werken? Dan zeg ik ja, ik wil best op het busje voor jullie rondrijden, maar ik ga geen pakjes scannen op mijn vrije vrijdag. Dat doe ik niet. Als ze zeggen tegen mij, joh, er is een rit naar Duitsland, joh, dan rijd ik naar Duitsland toe, geen probleem. Ja, maar dat is ook eigenlijk... een soort van plezier dat je voor jezelf als je dat ben je een beetje on tour, ja. Oh ja, dat lijkt me geweldig dat ik gewoon een busje rond kan schudden. Het is nog geen vrachtwagen, maar ja, het is wel een stuk beter dan pakjes scannen de hele dag. Ja, ik kan helaas niet dan 70 met die kuttrekkers. Gaas! Ja, dat is op die ding. Jij rijdt op trekken. Ja, maar als ik op dat busje, oh, jongen, ik ga vloggen, jongen. Gaan we vloggen? Hallo, welkom bij de groene vlog. Ik ben ook livestreamen. Groene vlog? Is dat ding groen? Nee, green. Het bedrijf heet green, dus. Nee, het is niet op groen gras. Nee. Gewoon op ons eigen Groningse gras. Diesel volgens mij, benzine. Benzine. Oh, er zit ook weer Jansen, doe rustig. Wanneer word je 18 dan, Thomas? Ja. 21 juli. Beetje 18. Ik 5 maart, dus duurt nog even. Waar rijd jij ergens, Thomas? Ja? Lekker als je langs, kijk uit. Waar rijd jij ergens? Oh, ik zag hem niet. Bijna bij Alborg, jongen. Oh my god, die bijna bij Alborg. Pas op, hoor. Wat wil je doen? Die rijdt achter mij. Hij is echt lek en hij stuurt in. Naar Jacco. Oh, hij is niet voor, kijk maar uit. Echt weinig. Je kan ook niet rijden, dat komt niet door de lek. Nee, ja, dan zegt hij ook nog sorry. Ja, moet achteraan rijden. Sorry, doe me links bij. Links voorbij, rechts voorbij. Wie? Ja, ik stond dat je weer op de weg stil wil denken. Wie, die vent? Hey, Jansen. Loze. Oh, waar waren we jongens vandoor? Poeh, hey. We zijn al 2 uur live, ja. Gaat hij op klungel of gaat hij daar staan? Nou, mooie tijd om zometeen te stoppen en over te gaan op GTA. Voor alle mensen op YouTube, linkje van Twitch in de beschrijving. Ik zeg, kom allemaal alvast rustig naar Twitch. Dan ben je al aanwezig als we zometeen de GTA 5 stream opstarten. Dus we zijn zometeen wel even online. Hè. Ik moet even de codes overzetten, aangezien we nu via Restream live zijn. Twitch.tv/NL drukken.
Patrick, gooi dan een link in de chat. In de beschrijving staat ook een linkje. Dan kun je alvast richting Twitch komen. Want de YouTube stream gaat zo meteen offline. Maar we gaan nog wel even door met de livestream. Ik ben home alone. Dus het kan wel eens heel laat geworden vanavond. Misschien dat we straks ook nog even Fortnite opstarten. Wie weet hoe gek het gaat lopen. Dan doe ik niet mee. Jawel. Nee, want ik heb heel Fortnite niet. Nou, dan ga je dat maar even downloaden. Ja, tijd is voor GTA. Dat is ik. Hè? Ik gewoon in Fortnite. Waar dan? Ik ben dan een waardeloos spel. Maar ja, jij bent van dat Battlegrounds ofzo? Ook niet. Dat speel ik ook niet. Oh. Ik ben niet van de shooters ofzo. Hij is meer van Sims. Counter-Strike of zo. Hij is meer van Sims. Sims. Ja, ik hoop echt dat ik nog even snel een andere account. Nee, Fortnite is eigenlijk het eerste schietspel wat ik vaker dan één dag heb gespeeld. Oh. Ik vraag me af, kan je gewoon niet dus snel een nieuwe social club inlog doen? Nee. Oh. Ja, nou. Account aanmaken, ja. Nieuwe account. Ja, maar ik denk moet jou weer een licentie staan. Ja. Ja. En die licentie wat jij nu hebt, ja, die is geband, denk ik. Ja, ze hebben denk ik gewoon IP gemaakt. Dat best kunnen. Ja? Oh nee, dat kan niet, want anders kon jij ook niet op jouw tweede account. En dus kun je alleen de account bannen. Ja, maar je Drukkers en P'en doen geen IP-bans. Nee. Maar we hebben het al wel een keer gehad. Zegt dat Thomas 1 dat ons beukte en de volgende dag was hij geband voor een week. En toen die volgende dag weer kwam er ineens een Thomas 2 rijden. Dat was dan een hele rare naam met een 1 of een 2 keer erachter. Dus ik kan wel nagaan dat hetzelfde is. En dat hebben we toen doorgegeven aan de admins. Die hebben dat helemaal ondergronds uitgezocht. En die zagen inderdaad dat hetzelfde was. Dus die had gelijk een permanente ban op allebei de accounts. Mm-hmm. Nou, dan ben je klaar. Ja. Maar ja, ik heb ook twee Eurotruck accounts, maar... Ja, maar jij gebruikt ze... Ik heb geen twee Truckers en P-accounts. Nee. Daar kunnen ze niet op pakken. Maar... Oh, ik had niet door dat jij een stuurde. Sorry. Maar zo mede met GTA uiteraard. Ja, als je eventjes onze NLTC of NLT Army, NLT Crew, zoiets heet die. Als je die even joint, ja, dan kun je meedoen met races. Heeft iemand leuke races, Damhoes? Zoek zo even moeten kijken of ik nog af de lijst heb staan. Ik kan hem gewoon vinden onder NLT de crew trouwens. Anders pak ik gewoon wat standaard races en dan gaan we gewoon eventjes, weet ik veel, even eerst free roam even rondkijken. Dan gaan we dan even wat races doen. Gewoon even, oh, chill. Ook dat is een hommeltje. Ik had het hommeltje niet door. Beste, ik vind het mooi les, jongens. Ja, lui, hommeltje. Wie, ik? Ja. Ja, ik had geen zin. Ik wil uitloggen, mooie les. Ik ga nu kijken als mijn GTA 5 wel weer opstaat. Zo dames en heren, dat was hem dan voor vandaag met de Eurotruck Simulator 2 multiplayer. We gaan nu op Twitch verder met GTA 5 online. Als je mee wilt spelen, join twitch.tv/NLTrucker. Linker daarvan staat in de YouTube beschrijving. Kom allemaal naar twitch.tv/NLTrucker. Als je mee wilt doen met GTA, je hebt een goede mic, kom er ook even op TeamSpeak, dan kun je eventueel meepraten. Ik zeg tot op Twitch, bedankt voor het kijken. Later. Yo.